Goedemiddag, welkom vanuit de Hegememar voor wedstrijd 8 bij het SKS kampioenschap. Ja, en het gaat echt ontnota tussen Visser en Visser, Albert en Douwe, De Lemmer en Grauw. Waar wint het? Of komt er misschien toch nog een verrassing uit de Hegehoed? Kwartier uit waan. Nee, zei ik, 10 minuten uit waan. Dan begint je de wedstrijd. Als het al je goed liekt. Want het is al je wat bewolkt. Er moet eigenlijk al nog wel wat wind bij. Het is nu Craft 2. En naast me zit Gille Tarema. Gille, wat vies je van de waarsomstandigheden? Dit is nog wat licht. Ja, het waait net. Ik krijg 2 inderdaad. Maar ja, dat kan zield worden. Maar het gekke, de voorspelling is dat er iets meer wind komt. Dus op een routebespreking weer om Gerard Pietersma met name, die zei misschien kunnen we een voorhand op wat uitstellen, want er komt wat meer wind. Misschien ook wel een persoonlijke voorkeur, want hij de wind op hele huizen had er gewoon heel goed in. En dus ja, die hopen op wat meer wind. Maar ja, dat kan zield worden, zei de wedstrijdleider. Dus en dan, ik verwacht je wel dat ze om 10:12 starten zullen. Ja, dat ze het net uitstellen zullen, dat ze gewoon zeggen van we gaan gewoon los. Ja, als het nou is, kan het prima zield worden. De wind ja, er zit wel wat vlaagjes in qua kracht is er wel iets verschil, qua richting wel iets verschil. Maar ja, dat kan prima zield worden. En dat hij het dan nodig voor een wedstrijd. Ze zijn dan wel druk met de ton bezig. Maar voor mij is er wel een mooie baan in. Ja, en Songles, hè? Ja, Songles. Nou ja, als die er mooi in lijst, dan dat ik bijna een open delbaan. Heeft alleen geen keuze onderin. Maar als ze hem net al te breed maakt, is dan maakt ze mooi smel. Dat er wel 2 keer een via de windstikking zit. Ja, dan is het een hele mooie route. En dat doen ze volgens mij. Ze maakt een mooi smel. Nou, we jij wel als het nog een uitstel komt, ja, dan nee. Wij zitten in elk geval heerlijk op de Neptunus. En we moeten het er toch even over hebben. Over de wedstrijd bij Elehuizen. Die waard woon, toch Grauw. Ja, het is Gerard Pietersma van Jennevoort die als eerste finish, die we dat doorsketten. Die heeft dan een protest in de wedstrijdcommissie. Dat is nou dat is al uittieten. Maar Gerard Pietersma Jennevoort had geen gelijk gekregen van de jury en ik van het SKS uiteindelijk. Wat vies ervan dat hij geen gelijk gekregen heeft? Nou, zo inhoudelijk ken ik het. Als het reglement is en als de wedstrijdcommissie dat zo uitvoert had, ja, dan is het vrij duidelijk. Du bent als skipper verantwoordelijk als het vals best of net vals best. En nou ja, zij wie een vals. En ja, dan was ze helaas voor Gerard uit de uitslag halen. Want hij een monsterachtige wedstrijd hield. En dat is hartstikke zoer voor hem en zijn bemanning en voor Janne Woord. En ja, ik kan me de teleurstelling heel goed voorstellen. Maar ja, de reglementen hadden ze ooit dus machinaal opgesteld van wat het worm had. Ja, en ja, de jury had er een en het bestuur moest uiteindelijk de beslissing nemen, begreep ik. Maar ja. Op advies van de jury, de onafhankelijke jury. Maar van de morgen kwamen wij Gerard Pietersma in bij het palaver. En de stoom die kwam nog uit de eer. Want hij hier toch echt wel wat argumenten om te zeggen van ja, ik steer niet meer jocht. Nou ja, hele rit van argumenten. Startlijn weer opheven, de vlaggen weer eruit. Lemmergong weer om, is ophouden met toeteren. Bad Fjouwer konden we op beelden van hem zien dat Bad Fjouwer meegehouden werd. Terwijl die man eerst 20 minuten samen met de handen om elkaar stonden. En later dat Bad mijn glimlach aan meegoot, ja, dan denk ik van ja. En wij konden het net zien. En dan had het ik naar de andere kant uit. En later had het nog een keer leuk naar de pers staan. Daarom kon je weten dat wij de partij winnen en wij net. Dat vind ik een beetje onhandig. Ja, want op het contraskip werd je hem vlakbij lijn. Daar hem naar Sjoen en daar waren alleen nog alven omheen gehouden. Ja, ik die nog met handen omheen van wij. Nee, hij houdt alven omheen kleren en dan is het rozielen. Ik ga net waarom ik net de partij ben. Ja, dat zou het Gerard Pietersma. Wat vies van zijn argumenten? Ja, natuurlijk. Een sportman en die zeker snel argumenten die hij Sjoen had en die volgens hem broekbaar ben om dat protest te winnen. En dat zal ik ongetwijfeld zo zijn. Maar hij is altijd bij zo'n situatie, hij is 2 partijen. En de wedstrijdcommissie had een aantal argumenten. De Zieler zelf, of het scootje van Jan Woord in dit geval, had een aantal argumenten. Ja, dan is de jury die daarover beslist. En ja, al hoe zoer het ook is, het is voor beide partijen is gewoon waardeloos. En met name voor Gerard is, maar ook voor de wedstrijdcommissie, die zit hier echt net op de wacht. Die baalt direct ontzettend van natuurlijk. Nou weet ik dat het net mooi is. Het is net tastien om mobiele telefoons onboord, dat mooi al je net. Maar goed, de Silgrif toevallig ergens een telefoon achterbleun wezen, ergens bij iedereen in de boezen. En als zoiets dan gebeurt, dan begint dat te trillen. En als het maar trillen bloot, uiteindelijk, dan wil je toch een beetje nieuwsgierig. Dan zoek het toch maar eens een keer op Sjen. Hier hij dat gewoon net dwammatten en dan toch maar gewoon van 7 keer matten en ja, gewoon weer waarom gaan mat. Ja, achteraf wel ja. Ja, achteraf is makkelijk en ja, hij hier weer waarom matten. Maar ja, wat ik begreep, hij ging een botje fjouwer wat letter omheen. Nou, daar hebben ze net een jongens, ja, halve jongen, dat is er net. Ja, en dan gist hij in de wedstrijd en ja, dan sjost net weg. Alhoewel,
signalen blijven de wol trokken in en de vlaggen hangt nog. En vaak wist zelf wel als het scherp is, ja, dan was het dus extra sjen. En ja, het bleef gewoon heel zoer en waardeloos voor beide partijen. Wat nou wordt, wat hing je bloot is ook een beetje de wedstrijdcommissies. Het zou al hier, dat ben dan ook de woorden van Gerard Pieters, maar het zou vooral bij Elehuizen te amateuristisch wezen. Hè? En vaak is het examen, dat hebben we al een paar keer gezien, dat de skippers eigenlijk bepalen en dat er nog wel eens wat flatekens maken worden toch de wedstrijdcommissies. Nou, Siel Sto bij de IFKS en daar zie je hem al heel lang. Maar dezelfde club meesken, hetzelfde bestuur, dezelfde wedstrijdcommissie. Is dat dan misschien ook de oplossing voor de SKS? Nou, ik weet niet dat dat de oplossing voor de SKS is. Ja, de SKS is meer dan alleen de wedstrijd. Dat is echt het scootjesziel. En je hebt ook bij Lotje Grauw, Van een Walstart, lokale commissies, eigenarencommissies. Ja, dat is wel het scootjesziel. En daarom zit er tof toen mensen op tribune bij Starum. En als toen een gewone, met alle respect, eenheidsklasse voor op dit Noord Snitswikkerzielen, ja, daar kom ik geen tof toe mensen op houden. Dan gaat het wel een perfecte wedstrijd. Maar het is wel iets meer dan alleen nog een wedstrijdziel, het scootjesziel. Ja, maar ja, nou zit er een heel soort onvrede echt bij de skippers. Ze vinden het soms net eerlijk. Ze vinden het gewoon knullig wat er nou gebeurt. Ja, het niveau van die wedstrijd is echt wel omheen gegaan. En wat op Elehuizen gebeurd is gewoon ja, net leuk voor beide partijen net. Maar dat is wel een incident. Als een Sjors het oren uiterste is misschien te herkennen. Ja, daar ben ik wel discussies west aan de jaren. En dat er altijd een songglas in lijn, dat altijd de slagen naar de geul of naar de wal, dat we in de beste slagen. Dus net ingang de rut, dan leidt daar een op-en-delbaan in. Iets meer aandacht voor de ton. Ja, dan had je een geweldige wedstrijd. Nou ja, en dan op Elehuizen gaat het dan bij de start. Volgens Jan Woord dan mis. Volgens het reglement gaat het goed. Hè? De uitspraak is west, dat er west is. Ja, je moet echt net het DNA van het SKS scootjesziel, maar je echt net dadelijk op boord gooien. En volgens mij had het bestuur daar ook wel een redelijk goede visie en lijn in. En dan jongen had Theo de Groot is een soort adviseur voor de lokale commissies vanuit de SKS volgens mij. Die ik mij shot, mij de wedstrijden. Nou, en dat is wel mooie stappen. Pieter Boelsma had het in het verleden ook gedaan. Nou, dat zijn wel stappen die smijtje maken. En wedstrijd... Toch is er wel, maar er is wel verschil tussen de ene commissie en de andere commissie. Bij Snits is het al hier heel erg professioneel. En bij de Lemmerek, maar bij de Veenhoop en nou bij Elehuizen is het toch correct even anders. Ja, ben ik het net mee eens. Het bloedt altijd mensenwerk. En ik op Snits, en ik op Grauw, en ik op Terhennen. Overal willen we wel eens foutjes maken. Ik ga zelf ook wel mijn Grauw zielt. En dan denk je op Snits en wedstrijd gaat eruit dat hier net goed. Maar overal weer foutjes. Met meestal werk je weer foutjes maken. En ik val mij aan die wedstrijdcommissies. Als ze aan alle wedstrijden horen hast, dat dan een gemiddelde of de scores van de wedstrijdcommissies optelst, met die punten al leger dan de fouten die de skippers meidje. Dus ik weet er zelf ook alles van. Ik als skipper ben net foutloos, maar. Toch gaan we het wel even vallen aan de vastzitter van de SKS. En dat is René Nagelhout. Ja, wat wij zorgen, en daar moeten we natuurlijk als SKS goed doen nadenken hoe we de toekomst in gaan. Wij zijn bezig met het maken van een visiedocument op de toekomst. Een koersdocument dat de SKS uiteindelijk op een lange termijn, en we denken net hoe de taken meer hebben, maar op de langere termijn, een stuur moet. Waar we echt van zitten, daar moeten we hinnen. En een van de onderdelen daarvan is hoe gaan wij om met onze wedstrijden? Hoe organiseren we dat? Het unieke karakter van het SKS is dat we met lokale commissies werken. Daar willen we net van houden. Dat vinden we ontzettend wichtig. Je kan altijd nog zeggen in je wedstrijdleider en in elke stad of dorp de commissie erbij. Dat draait ik al heel lang mooi, hè? Nee, natuurlijk. Er zijn verschillende opties die je dwang kennen. Maar de aard en het karakter van het SKS Scootziel en de wijze waarop we dat als heel materieel cultureel erfgoed, dat is ook erkend. We staan op die manier op de list. Dat jouwt dus ik de verantwoordelijkheid om heel duidelijk naar dat karakter en aard te zien. Zonder erin uit het echt te verlenen dat de kwaliteit van de wedstrijd optimaal wezen moet. Zorgen dat scootjes steeds meer beter worden, zodat steeds dichter bij elkaar komen. En daar ben we hartstikke blij mee. Maar tegelijk luidt dat ik een verantwoordelijkheid voor u als vereniging. Het is zwaar dat we de richting het op een goede manier doen. Zo, Harry Amsterdam hier is een heel leuk artikel. Volgens mij heeft hij het bij Goeie aan. Ja, een artikel in de Ljouwte Kranten. Hij zei het van de commissies die binnen net ervaring genoeg om zulke soort wedstrijden te organiseren. Nou, net alle commissies, hè. Zo, ik ken het al zo in je kamp scheren, maar er ben natuurlijk, er ben altijd uitwaarts en dat is met ziel niks aan. Ja, de binnencommissies die doen het net vaak genoeg, gewoon, dat zei hij. Ja, dat zei hij. Ja, bist je het met eens of net? Nou, dat kan ik zelf wel bedenken.
Ja, het is wel duidelijk hoe het Gerhard daar denkt. En je verneemt het je nou ook op een Neptunus op een Hegemamar. De wien neemt wat daar, hè? Ja, ja, er komt iets meer win. Ik zag hier een beslissing ook van Jan Jonk, maar volgens mij dat er iets meer komt zo. En als dit nou mooi wint, belooft een hele mooie wedstrijd te worden. Zo. Ja, staat het nou liek, is er echt geen uitstel en komt er gewoon om 12 uur, dan komt het 10 minuten skot en keer wel los om 10 minuten uur 12. Ja, ik zou je niet kijken in de intro. Het gaat echt tussen Visser en Visser, hè? De Lemmer en Grauw. Want laten we het klassement er even bij pakken. De top van het klassement. De Lemmer had nou 16 punten, dan Grauw, maar Sontje Commersoon. Snits, 29. Jereveen, 31,9. Langwaar. Toch knap voor een debutant. Ik zeg het er maar even bij. 23,8. 2 keer een doelwinning. En dan Jenne Woord op 34. Ja, als we nog heel eventjes op Gerard wel weer omkomen, Maarten. Die had hier mooi natuurlijk wel zijn hele klassement verschieten. Ja, maar daarvoor op Langwaar wie er echt net heel best. En op Starum had er ook een soort punten kregen. Dus ik denk dat de wedstrijdcommissies van hele Huizen er wel wat beter omslept had dat er toen ook wat meer zield had. Want dat was een soort heel rauw wijze natuurlijk. Hè? Ja. Maar goed, dan de top van het klassement. De Lemmer en Grauw. Want op dit stuit gaat het echt tussen die beide scootjes. Ja, ik ben goed onder elkaar weg. En in een stand ook. Hè, als de Lemmer het een 16 en Grauw van 1,7 punt meer. Ja, er staat er nog steeds Gieder ertussen. Of ze met de komende dikke punten krijgen. En dan op Lemmer beide ook nog een keer dikke punten. Dan kunnen we dat een Jereveen en een Jernewoord en Langwaard en een Snits daar nog bij komen kennen. Maar dat verwacht ik net, nee. Minder verschil. Is er een verschil tussen het scootje van de Lemmer en het scootje van Grauw? Nou, scootjes op zich net. Ja, die in een piepster en oren boeten verlaten. Dus dat is op zich wel weer mooi voor de competitie. Dat ik van skippen die meer dan 100 jaar binnen en van 12 verschillende werven nou om het kampioenschap zielen. Beide dezelfde zielmaker, beide dezelfde achternamen en beide hebben goede bemanningen. Maar had ik Albert weer, dat is een beetje zoals de voorjaarsklassiekers in het fietsen. En dan is op een finish mij of Van Aert of mij Van der Poel in die wiel. Dat was beide net. Nou, en ik denk dat Albert, dat was net mee. De oude Van Grauw naar de finale in Snits, denk ik. Ik denk dat er daar wel wat zenuwachtig van wordt. En dus maak je dus nou al jeder het verschil maatje. Ja, maar ik denk dat Douwe van Grauw, die gaat ik net Grauw met Lemmer. Lemmer rent gewoon heel hard. Het lijkt het wel dat hij harder rent dan de rest. Nou ja, dan moest hem dus in één duels moest hem aanpakken. Ja, en waar is dan het meest betoefd? Nou ja, bij de financierders zegt dat het resultaat uit het verleden biedt geen garantie. Maar als het uit het verleden zo is, ja, dan Douwe van Grauw, ja, die de laatste 3 jaar kampioen was en daarvoor al nog een kampioenschappen. Maar ja, ik ben me heel net op beide te zetten op dit moment. Nee, ik ken beide kanten uit. Ik ken beide kanten op. Ja, en dan nog die oren, hè, want Snits 29, Jereveen. Ja, dat is toch het scootje wat de laatste 3 hier altijd tweede worden is. Ja, dan leert die het een beetje lezen nou. Ja, zit ze zo net tevreden wezen. Nee. Maar ik denk we zijn 3 jaar verder, dat we verder gaan op een voet van toen. Nou, naar je formule kwam, skippers door de kap kwam, wat mutaties in de bemanning. Ja, dan is het samen even een puzzeltje lezen van het lijst het samen even weg. Het moet wel hard voor werken worden. En het is een beetje wisselvallig bij Jereveen. Maar ja, als het nou Snitsje als de positieve verrassing en Harm en ik mij lang waren. Nou, dat ben ik echt wel. 2 keer een duelwinning en benammen die, we hebben het over hogeschoolzeilen hebben we het gewoon. Die inhaalmanoeuvre, hè, dat alle credits naar je Pieter-Jan Posma die inhaalmanoeuvre op Starum. Dat jou toch piekenvel? Ja. Hartstikke mooi. Maar ik jij hem maar. ja, en als je alle credits geeft naar Pieter-Jan en die kan ongetwijfeld hartstikke best zielen, want dat is net voor niks wereldkampioen. Maar hij wordt wel in staat gesteld, toch het team om op dat moment dat te doen. En dat creëert Harm en ik. Hè? Dus dat, Ja, maar ja, het zie je hier en die zei van, nou, dat ken ik net en dat wist Harm en ik net. Dat is het eeg, het skippermans eeg van Pieter-Jan. Daar had er dan wel toegevoegde waarde, ja, zeker. Maar als het wordt bij de dikker te diep zetten hier, dan willen ze net in die situatie komen. Dus het is altijd de optelsom van het team en dat is eigenlijk het belangrijkste. Dat is wel maar die ploeg maar dat doen. En het is net alleen die ene wedstrijd, maar wel die hele 14 dagen. Maar het is wel 14 dagen bij elkaar. En nou, dan was wel zwaar dat het team gewoon goed is. En dan, als dat gewoon goed staan heeft en dat Harmen nou goed staan, ja, dan kun je boven jezelf uitstijgen, dan kun je in die flow komen en dan kan Pieter Jan, die kan daar excelleren op dat moment. En dat is wel mooi. Ik vond het wel heel sneu voor Snits, want dat die achterblijvers daar naar het west winnen. Dan is net zoen. Dat is net zoen. Dat weet net gebeurd. En
ik wil een kritisch puntje richting de wedstrijdcommissie. Die hier misschien wel wat ontwankend met een blauwe ton. Weer een kritisch puntje rug in de wedstrijdcommissie. Ja, je moet altijd wel voor verbetering zijn. Weer een machtige wedstrijd, maar daar hebben we dus net ook benadeeld. De eerst net 1-0 en dan worden we ook benadeeld. En daar komt heel Friesland valt er overheen. Hè. Uiteindelijk maakt iedereen zijn fouten en aan het einde van Nijsnits hebben we een terechte kampioen. Tinksto nou, want toch de formule zit alles heel dicht bij elkaar. Hè? En we zijn van tevoren al, toen we al begonnen bij Grauw. Het is een hele brede top. Tinksto nou dat er nog een heel soort verorings in de top van het klassement plakvinden zullen? Nou, ik denk die top 6 zal wel Steenbloem. Misschien kan Lout er nog bij komen. Hè? Die op Staren bij die er wel weer bij. Maar in de middenmoot zit het wel tegen bij elkaar. Dus ik kan best nog zien hè, dat er nog een fjouwe wedstrijd en nog fjouwe uitslagen. Als er een fjouwe goede uitslagen ziels, dan kan je best nog wel... Nou, kerst nog wel richting het podium, dus dat is wat mij, ja, dat is nog wel iepen. De laatste keer hier op Hegemamar bij Woordzijn, wist u de winnaar nog? Nee. Denk er even rustig hoe nooit. Dan joggen wij eventjes naar het wedstrijdverslag van Doe 2019. Een algehele valse start. Dat wie het begin van de 8e wedstrijd hier op Woordzijn. En dus moest er op een ijs starten worden. Heerenveen kiest de eerste slag. Zij komen als eerste om die bobbers te tonnen. Maar daarachter, daar wordt het spannend. De hele mannen draait ertussen als tweede. Daar hebben we Jenne Woord. Daarachter de Lemmer nog. Die zakkert wat naar die middenmoord. En daar is het nog lang net uiteten. Albert Visser. Hij jouwt de nodige roemte hier bij de tonnen. En zit voorlopig te wachten op waar die heen kan. Grauw, die had al een groene vlag in het wand. Die had dus iets die wat net goed wie. En die rent minimaal 3 punten op. En dan deze situatie. De jouwer en Jennewaard om de tonnen. Grauw daarachter. Het is de jouwer die terugzielen wil. Het is Jennewaard die hem ertussen prikken wil. En het is Grauw die vindt dat ze daar last van heeft. En dan begint het weer vlagjesterrein. Ja, opscoren op het achterdek. Wat doe je nou jongens? Dit koers aan net. Jennewaard raast mij. Het is de jouwer die naar de vlaggen toont. Het zijn alle vlagjes weer. Vlaggetjesdag op Woordzijn. En dus een zeer voorlopige uitslag straks. En wat gebeurt er met de Lemmer? Want die worden voorbijzield door Ljouwert. En nou is dat eerste plakje virtueel weer uit handen. Dit scootje, dat is de spekkeeper van Joert. De Gerben van Manen met Sietse Brouwer neemt virtueel de gele trui oer. Pakt hier een tweede dijtitel en scoot terug naar de kop van het klassement. Ja, dat we in 2019 doen dus Heerenveen hier op een Hegemamar. Nou, het is nog een minuut of 6, dan gaan we hier los. Hè. Dan, dat verneemt. Ik zag het ook ontdij, de heeft er zin in. Waar moeten we nou aan echt specifiek even op letten? Wat kan cruciaal wezen? Wat kan de trostslag, Jan? Nou, zeker met deze winnen. Start bloed altijd belangrijk, maar je hoort zeker. En ja, er komt ook wat meer spanning op, zeker bovenin het klassement. Dus die zal wat meer op elkaar letten. Zal Grauw echt gewoon zien wat de Lemmer doet en andersom? Nou, als je het voordeel van Lemmer is, Lemmer had dus minstens een plakje in 5 en Grauw had een 9 volgens mij. Ze zullen er nog net op zielen, maar met het linker regio zal wel even werden die L en Albert zal wel even zijn werden die G. Die had je horen al wel wat in de gaten, maar gaan er nog net op zielen. Maar wat zou stoot van? Als je nou Grauw wie, dat is de Albert Visser of Douwe Visser. Wat zou stoot van? Wel in de buurt blijven van de Lemmer of gewoon die eigen route, die eigen keuzes maatje? Eigen keuzemeidje en gewoon eigen wedstrijdzielen en dat zeg ik dan. Maar wel even zien wat de concurrentie is. En net meer en net minder op dit moment. Nee. Nou ja, we zijn er rond daar. En dan wist je ook wel hoe let dat het is. Waar wint het, Joert? Dat is wel weer mooi. Dan ben ik op vakantie en mijn vrouw en dochter en dan heb ik altijd maar eens even een versissing. Nou, mijn dochter weer vrij uitgesproken, dat werd snit. Met name omdat hij het sneur net won. Mijn vrouw zei Langwaria. En ik denk toch Sietse Brouwer, joh, Heerenveen. Ja. Nou, dat zou dan hetzelfde wezen als de laatste keer hier op een Hegemamar. Nou, ik ben benieuwd wat het gelijk rijdt. Die vrouw of die dochter. We weten het rond de klok van 4 uur, een kwartier of 4 uur. Over een paar minuten, dan gaan we hier los met wedstrijd nummer 8. Hier op een Hegemamar bij Woordzijn bij het Scootjesiel 2022. Ontaast.
Kijk waar we staan. Oeroude grond. Duizenden jaren boven het water. Alles verglijdt. Maar nu veel te hard. Niet te bevatten. Mijn naam is Sander Veenstra. Ik ben boswachter voor natuurmonumenten. En ik mag me bezighouden met het dagelijkse beheer in onze gebieden hier. Deze omgeving is uniek, vooral voor Friese begrippen. Ik ken Friesland vooral van open weilanden. En hier dit stuwwallenlandschap waar het oude Midden de Klif ook onder valt, is toch heel iets anders. Op het klif heb je heel veel verschillende soorten. En dan heb je wel soorten in planten, in dieren, insecten. En dat komt eigenlijk door die grondlagen die er op allerlei manieren naar boven komen. Je hebt hele droge stukken, je hebt juist heel natte stukken en alles wat er tussenin zit. En daardoor kunnen er ook heel veel soorten goed in gedijen. De zee is natuurlijk iets ongrijpbaars en dat had natuurlijk zijn invloed op het landschap. En tegenwoordig mist dat. En het is niet allemaal gewoon gebleven en we kunnen alles beheersen als mens zijnde. En juist die woeste natuur, dat nu er niet meer is, dat lijkt mij wel een gemis. Ja, wij zetten gewoon als mens zijn alles naar ons hand. En het heeft soms positieve effecten, maar soms ook negatieve effecten. Dus ook naar de toekomst toe moeten we er goed voor zorgen dat planten en dieren de ruimte krijgen om te groeien en te bloeien. En ook te beschermen. Want er is natuurlijk heel veel mensen die van het IJsselmeer willen genieten. En we moeten er ook voor waken dat het niet ten koste gaat van onze planten en dieren en onze leefomgeving. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjeboud, Rabobank en Hayema Hielkema. Welkom ik van mijn kant, hieronder in het skip, voor de beelden van de heren, maar en vanzelfs van Bob en onder en ik Gele Tadema, welkom. Ja, we zitten er weer klaar voor. We zitten ondertussen, ik zit het tijd er even bij pakken, op 2 minuten striedig voor het startschot. Nou moet het zich al een beetje positioneren, hè? Ja, zoals je direct grauw... die plakje proberen te zieken. Ben je aan de bovenkant van de start. Samen met de hele mannen. Het startschot. Startskip. Baan A, zeggen we. Je moet er al even over, hè? Songlass. Ze varen nog keurig in een... Als het net zo volle gang hast. Wat is dan de tactiek? Want ik bedoel, de mast... de tijd ik inschatten, hè? Vooral dat is de Perlijn best. Als het te let best, maar is een beetje wien. Ja, dan best te laat. Ja. Maar zeker, hè, als het nou oud is, is iedereen zal proberen om vrij te starten. En het lijkt dat vanuit het startskip, vanuit de bovenkant van de start, dat het paard gewoon het kwast is naar de bovenste tonnen. En dus ik denk dat het er wel vrij druk wordt en dat Jos direct. De meeste skippen zitten toch bij het startskip in de buurt. Om zo toch de beste startpositie te creëren en zo mooi met vrije wien het eerste cruiserak in te gaan. Gerard Pietersma, die beziekt er nog onder trot te komen. Een gatje te vinden tussen alle skippen in. Daar zullen we hem varen. En ze lezen al redelijk dicht op de lijn. En we zitten even nauw in de laatste minuut. Nog een minuut voor de start. Hieronder de rode tonnen. Hele mannen. Lemmer luidt vrij heeg al. Had geen verhaal als je hem opdrukt of wat ook maar. Dat is best wel een gevaarlijke situatie. Ja, maar het al je rond onder hem. Dus dat is geen probleem ligt dat. En sjur eens even. Hoe dicht de scootjes nou al bij de lijn zitten. De geek, tenminste krijg ik bij Lemmer helemaal de geek uit om geen gang te maken en dan lukken ze een overdoen. Nog een hele minuut. We tellen al. Drachten zullen we heel nul onderin. Ja, nou dat is om 2 keer slagen. En nou zullen er gewoon
hoe verder we in het kampioenschap komen voor het klassement en gewoon voor de daioverwinning, hè? Ja, Lemmer wil nog even afvallen. In ieder geval net over die lijn heen. Maar hij moet nog wel omheen. En dan had er toch les van skippen, hè? Dan Ja. is er toch weinig ruimte eronder. En daar weer het schot. En ze ben los. En er ben weer individuele valse starten. En nou gaan we heel snel naar de bordjes staan. Want dat is een leer. Waar wie het te betiet? We zullen daar alleen voor omvallen. Jannewaard. Jennewoord. En daar is het bordje. Maar wij zullen alleen naar de achterkant. Maar het ligt erop. Jennewoord sowieso miste de start. Nou, Grauw mooi safe wordt in de midden. En Lemmerk mooi safe bovenin. Waar bindt het te betiet? Jannewaard. Sowieso. Hele mannen, die start bovenin. En Zuidwesthoek zit er ik. En dan is de jouwer. Juster de onvaring en Joer te betiet. Die is ik vals. Er zijn 2 scootjes vals en die gaan wij weer om. Maar de rest van de skippen, maar onderhorende klassementleider en degene die er vlak achter zit, en dat is het grauwste scootje. Maar Lemmer nog in het klassement, die ben goed voort. En nou is het tier nieuwsgierig hoe ze bij de bovenste ton uitkomen. En soms, als laatste voort, want de jouwer, zoals zei ze, ja, dan is je race voor Lemmer. Hij ken hier, we hebben het met Lemmer jongen, van de weken, verleden weken. Doch nog als treden eindigje. Soms kent ik nog wel heel voordelig uitpakken, hè? Ja, het voordeel is als we waarom haast, of in ieder geval, dan haast wel vrije wien. En dan we sneun op staren, maar ik zeg natuurlijk, je Lemmerk een waardeloze start. En hij draait voor het stuurboord en is toch nog een seks erboven of zo. Dus dat zei soms dan niks. Het is de scootjes die helemaal onderin voortbinnen. Dat zijn Drachten, het Vingen en Langwaar. Die ben bij de onderste tonnen starten. In het midden zit Grauw. Had ik vrije wien. En dan is er ik Lemmer. Die ziet nog wat dichter bij de kotten. Die is weer achter. Wat wie nou de beste positie? Ja, dat weten we pas over een paar minuten. Zo. Maar Lemmer loopt mooi heeg. Zoals het onderin start, we drachten, dus zo 4 mogelijk bij het startschip bij. We drachten zit het Vingen en Langwaar. Dat is iets risicovol. Om te zien als er aan voordeel is als draaien maar naar stuurboord. Kist er voordeel, dan ben je eerst boven. Kist er net voordeel, dan ben je in de dubbele cijfers boven. Dus met name de klassements, degene die voor het klassement echt zielen, zoals Grauw en Lemmer, die kunnen niks lezen. Die hebben gewoon concurrent in het klassement. Ja, die zal iets meer kiezen voor de midden en voor boven. En nou ja, zoals Langwaar zit in een flow. Heerenveen, ja, die hier iets meer van verwachten dit hier. En Drachten die ja, in principe voor het klassement net meer zielt, maar wel voor de dagoverwinning. Ja, die kent dat risico voor rennen om onderin te starten. Even de kraallijnen loslopen, dat het turen er maar net in hing. Hè. Dat is ook heel nadelig. En dan schuiven ze Boppen, daar ik vooral Grauw daar in het midden, die volle heger zit. Nou hebben we Boorts 1. En Akkerum, die wil ik een beetje vanuit de midden bij starten. En de wien, waar, treien. Ja. Hoe moeilijk is dit om het schip op gang te houden? Nou, als je altijd maar wat constant is, maar dat wie er net helemaal, hij wie wat vlagerig. Ja, en dan is gewoon sorry, dus gang in die skip hoort. Dat is net een heegziel geweest. Maar ja, hier is het Langwaar, die moet wel minimaal de hechte zielen die Heerenveen ik zielt. Nou, dat is juist nog een vakje klapper. Vlak. En dan lijst wel Boppen een scootje, maar dan kerst er nog last van haar. Ja. Die wien die dwarrelt steeds meer uit het scootje van het vingen. Nou, ik denk dat hij nou gewoon een beetje te heeg stuurde. Ja. Maar Grauw mooi voort daar bovenin. Of in de midden daarvoor. En waarschijnlijk, het is wel, we hebben één bordje jongen. En dat weer bordje 8 van de jouwer. Alleen de Janne Wout, die jongen op een stuit. Ik waarom? Omdat hij gewoon een hele minne start hier. Ja.
maar wie net te betiet. Bij jou het achter Grauwdel. Grauw gaat dus en Grauw gaat gelijk door de wien. Ja. Die is bang dat er straks een heel soort skippen stuurboord die wil op bakboord op die bovenste tonnen, hè? Ja, nou, ze wil contact met het veld houden. Ja, als al die skippen geen list die achter die del gaan op stuurboord, ja, dan als ze geen list, dan kennen we dat ze zo beter krijgen dat ze kwijt best. En dan Horst is dit erachter en waarschijnlijk is dat ik een mooie aanvliegroute naar de bovenste tonnen. Straks bakboord om op de bovenste tonnen. Dat betekent dat ze hem links lezen laten. Ja. Akkerum loopt aardig heeg in het veld. Grauw komt er een stuurboord om. Het is Huzem, maar Grauw. Huzem had aardig gang. Stuurt misschien wat leger. Ja, als dit alleen voorop kunnen we dat achter in de del. En dan ging ik wat harder. Ja. Maar als je vindt vanmorgen al even nog inzien, Grauw en Huzem. En door Ron Huzem ook wel knap, ja. Nou, je ziet dan ook het risico van als er net verdeld is, dat is het veen. Ja, dan was er achterdel en dan kennen we dat het achter een heel soort del moest. Maar het lieke dat Langwar een prachtige mooie start had. Ja. Je het vinger zit er vlakbij, die is nog wat via de tros zielt. Dan is het Joet waarschijnlijk opnieuw weer Harmen Brouwer die heel mooi te startblokken is. En we weten het spektakel op Starum. Waar ik de winning pakte. Maar Safir hebben we nog lang net. Nee, maar hij leidt er wel goed voor. En een gang, hè? Ja. Had het schip gewoon goed onder de praat. Ja, dit is net een scootje. Je hem denken van wat een modern zeilteken. Recreatie is er ook nog. En daar links, daar loopt de ton. Een lietse rubberbootje der beweging. Of is dat de tweede tonnen? Ja, die verderop, daarachter loopt er nog in. Ja, bij mijn hele lietse puntjes. Daarachter, dat is de eerste tonnen die ze gaan matten. En dan is nog een hoin, hè? Ja, nou, zeker bovenin bij het startschip bij die route wie gewoon kwatter dan onderin. Ja, dat met Just en ik, daarachter die er net verdelken in. Ja, eigenlijk net iets in de buurt komt. Ja, dan... Maar zeker met deze wien, als dan een valse start had, dan is wel heel... dan mag gewoon van 4 komen heen. Maar de race is nog lang. En er zullen Grivik nog wat wienskiftingen in komen. De wien zullen wat verhoren. Ik zal nog wat aannemen. Op de eind van de dag dus. Maar hier kunnen ze voor eerst al even tevreden wezen over hoe ze uit de start kwamen. Hij zit in de flow zelf, hè. Ja, die verrassende overwinning natuurlijk op Terhenne. En ja, Sneu weer verrassend natuurlijk. De hele wedstrijd op tweede plak. En dan wil het mijn team ik wat beter. Ja. Hè? Ik bedoel, dat gaat automatisch. Ja. Want als het even net wil, we zullen bij scootjes als het vinden en alles en wat dan hoe was dat volgens mij maken? Hoe hoort dan de spirit heen als het net wil? Ja, nou, wat belangrijk is zo'n volk een duidelijke afspraakmeidje en een duidelijk planmeidje. Maas hebben dan altijd even een bespreking. Wat we die inhouden, de dag ervoor en wat we de komende dag doen. Dan gaat het goed, dan 4 op mijn snel, gaat het net goed en gaat op mijn snel niet bestellen. Maar hij moet er inderdaad wel voor zwaar dat je voor die spirit in die ploeg houden. En je schuift hem even, Harmen Brouwer, de jonge skipper, 39 hier van de jonge Jan. Voor het eerst op Langwar en voor het eerst in de SKS. Zijn het al 2 dagen overwinningen. En is hij nou op weg naar zijn treden? Nou, Parijs is nog ver. En hier bij wat zijn, doordat het ik nog heel lang, voordat we daarmee wisten iets ze kennen, maar hij speert er terug. ja, vrije win, het van het inlijst. Lemmer. Ik aardig uit de start wij. Maar dat geldt ik voor Grauw. Lemmer loopt heger.
wel een groter risico om dan de skip moet bakboord al je in te komen en een mogelijk gotje net te vinden. Als juist wel, we hadden van de week al Pekersjoen dat verschrikkelijk knap koer, hè? En hij had bootsnelheid, dat is verschrikkelijk belangrijk, hè? Ja, nou blijkt ik uit de track and trace heb ik begrepen dat met name het Lemster scootje gewoon hut rent. Gewoon, de snelheid is gewoon hoger dan de oorskip. Maar Langwaard zal als eerste boven wezen. Want die loopt nou al op bakboord en die slaat ik lieke wel een heel groot gat in één keer, hè? Ja. En kan Harm Brouwer dan nog meedoen voor de eerste prijzen in het klassement. Als er zacht Trossielen bleef, alleen nog maar 0,9 noteert, dan... Ja, dan zal er wel richting het podium gaan. Maar dan zal Grauw en Lemmer wel punten, echt wat dikkere punten krijgen, maar om dat nog niet te halen. En daar is de jonge Jan, Harmen Brouwer. Die is als eerste bij de bopperste ton. En dan gaan wij al tellen hoe lang het wordt voordat nummer 2 komt. Het zal Huizen wezen. En dan is het keer om zien dat Lemmer hem daar ergens tussen krijgen. Nou, dit wordt spannend, dit wordt spannend. Lemmer en Grauw. Lemmer en Grauw. Nee, hij valt al af. Shut hij het gatje. Vlak achter Huizen. Een beetje deel horen. Nee. Het is Lemmer wat vallen maat. En is er dan een gatje daarachter. Er zit nog wel de Zuidwesthoeken. Maar daarachter is het gat. Maar het is voor eerst Grauw dat een liedstikje u deelt om Lemmer. Dat is even een vraag wat vind je dat die wel die in het gatje kan boven Lemmer. Wat is een, wat ik deel aan. En nou zie je het verschil, hè. Dat Jereveen en de Zwan die kwam een beetje. Waar loopt hier helemaal? Lemmer loopt helemaal voor de. Koer die ertussen. Of hinder die skippen. Het gaat heel. Oei. Het gaat heel stadig al hier. We jaren nog niks en we sjuggen nog geen vlagen of wat ik maar. En het liek ik al hier wel reglementair, maar hij komt heel stadig begon. En dan kent er nog een heel soort scootjes tussen, hè? Ja. Drachten, Akrum. En dan zit Lemmer helemaal opsluiten terug al die turen. En dat hier de wel graag oosje wonen. Drachten, ik ben mooi uit de startblokken. Die hebben we van de week wel vaker mooi starten, jongen, hè? Ja, vaker als onderste. Ja, zielt net meer voor het klassement, zielt echt voor de dagoverwinningen. Jereveen werd weer spannend om die tonnen te halen. Nou, dat zal lukken. Scoort al wat 4. En het schakelen, ze krijgt even oer, omdat er even een spannende situatie met de Lemmer weer. Maar ja, we gingen toe de spirit en op het vingen. Want ze kwamen hartstikke liek uit de start, waar heel lang waren het vingen. Zie het naast elkaar. En hoe is dat toch mogelijk? Harmen Brouwer gewoon maar seconden voorsprong op de rest. Ja. En het vingen bedaart ergens achterin. Ja. Ja, dat is toch, als krijgt even die vrije wien. Hij is gisteren verdel, gisteren krijgt net verdel. Ja, ze hebben gewoon goed onder praten. En als het 1 keer in de Maleis is, dat is het vingen. Ja, dat is heel moeizaam om daar in die weekend weer uit te komen. En ze hebben Janne Waard hier zo'n mooie uitzetten naar boven. Nou, een teleurstellend begin op Grauw natuurlijk. Maar foutje op Terhennen met die tonnen te rijden. Nou, en dan komt ze net in die flow wat zien ze hier. En net 40 voor hen zit zich altijd mij harmen. Hè? En dan zullen ze het zinnelijk horen. En dat zit ze mist daar wel wat in natuurlijk. Hè? Die mist zijn broer. Ja. Nou. En dan zeggen we de Snekerpan helemaal achterin. Ja. Ik neem even de tonronding op voor even wat duidelijkheid in de zaak te krijgen. Het is op in Langwaar. Een aardig gatje met de nummer 2. Weer heel knap Huizen op 2 dus. En 3 Grauw. 4 Zuidwesthoek. 5 Drachten.
6 Akkerum, 6 Ljouwert, 8 Lemmer, en dat is de klassementsleider. 9 de hele mannen, 10 Jereveen, halve woord zijn. En 13 Snits en 14 Jennewoord. Jeroen Pietersma op het stuit, 8e in het klassement. Ja, het wol net, hele mooie start. Maar wat binnen 10 kansen nog voor het klassement? En hoe gaat hij de tweede week te meten? Kijk, als de eerste week gewoon lekker ontspannen erin en zien dat we zo heel mogelijk kunnen eindigen. Hè? En zien wat we met het skip kennen werden. Dus ja, eigenlijk wel lekker. Ja. Er is al wat tekening in de street. Als ik het zou beschouwen, dan denk ik, er zijn eens nog maar 2 kanshebbers voor het kampioenschap. Waar ga je nou voor? Nou, die 2 kanshebbers, ik ben net helemaal mee niet eens. Want er kan van alles gebeuren in de tweede week natuurlijk. En dan heeft Gerrit Heus ik nog wel weer kans. Maar goed, ja, voor mezelf, ik hoop nog steeds voor het linkerrijtje eigenlijk. En dat zit er ook nog in, dus daarom net. Ja, er zit ik een heel soort van oud treien onder mooi. Nou ja, 8 jongen zit heel dicht bij elkaar nog. Ja, maar ik moet die eerlijk bekennen, ik zag helemaal net naar klassement. Ik zag net op die briefjes. Ik ging de analyses daarop loslaten, helemaal net. Ik ging gewoon elke dag op het scootje stappen en dan gewoon lekker zielen. En dan hoor ik me net bij de massiefjes. Dan wordt er heel warm waar verwachten. Meestal als het zo warm wordt, dan gaat de wind voort. Maken ze die daar wat zwaar genoeg? Nee, ik maak me niet zwaar genoeg. We hebben in het verleden, ik wel maar stil waar, heb ik wel eens wedstrijden doen, maar toen we het schip was. Maar ik geloof dat er nou ook wel door me stil waaien, dus maak me niet druk om. ik maak me net zo gauw druk, eigenlijk. Nee, komt wel goed. Ja, Jeroen Pietersma, hij maakt het hem net druk hoor. En deze man maakt het hem ik net druk. Dieter Jan Posma. Er is dit hier wel een heel soort ondacht voor de adviseurs. Hè. We nemen ze haast vaker soms, dat de skipper zelfs. Ja. Hoe kan het gelen? Op dit tijd ben er wel best wel een soort adviseurs die vanuit de Lietse bootjes komen, dus vanuit een oren rol. Dus ik spreek van morgen nemen met Pieter Jan. Hij zei het is wel wat oors. In het bootje wat hij in zielt, dan gaat dus harder dan de wien. Die zei maar wat hij naar voren zijn of via de wien gaan, want daar leidt de wien. En nou op het scootje mag naar achteren zijn, want die wien komt altijd van achteren, omdat die wien die gaat harder aan het scootje. Ja, dat ben wel... We jurren hè? Ja. Hij staat ook omgekeerd op het schip. Ja, en als je het nou met name weg komen die vlaagjes. Hè. Dan maar een beetje omheen, maar een beetje vallen. En dat slaagt het ze nou ook weer aan, want ze bloeien er mooi uit via de wien. Dus dan toch een 80, 90, 100 meter voorlezen nou, denk ik. 80 meter, 84 meter lezen ze voor en dan best haast ik al een beetje. Natuurlijk, die wien wordt nog wel verstoord. Maar hoe groter dat gaat, hoe minder als er last van haast. Hè? Ja, hoe groter dat gaat is en dat gaat daarachter. Hè, met name Grauw en Heusum, die liggen wat dichter bij elkaar. Dus die hebben wel wat last van elkaar. En dat veld wat daarachter leidt er ook wel wat dichterbij. Dus zo langwaar kan gewoon het kwaste, of het snelste paard. Toen net altijd het kwaste paarden werden, maar het snelste paard naar die ondertonnen pakken. Ja, en Grauw maar toch wel wat rekening houden met Heusum en met de Zuidwesthoeken. En we zeggen hoe breed het zou eens varen. Hè? Ja. Het is een prachtig mooi shot, maar er zitten wel 100 meter, als het net meer is, wel 150 meter in de breedte. En dan voor de wien kruisen. Ja. Dat kan je lezen wat dat is. Nou ja, dan zie je net helemaal rechtsverwing, maar dan was me een beetje scheef van achteren hadden. Dat is een beetje lavierend naar beneden is. Dat is wat meer druk in de vakhorst. En dan Jel wil gijpen? Ja, maak het wel iets meer meters, maar dan is het wel iets sneller. En dan met name positioneel is dan vaak wat beter. Is die vaak beter positioneren ten opzichte van concurrenten. En Langwaard zal dat dan wat minder doen. Grauw, nou die lijkt goed, dus die zal net al te volle risico's nemen. Tenminste, die maakt gewoon voor Lemmer blijven. Dan is hun die slagen. En de volgende tonne die is stuurboord om volgens mij. En jochtjust, vingen. Ja. Heel lang naar Boetenta, hè? Ja.
Ja, de volgende tonnen, dat is correct. Die stuurboord om, dat betekent dat de scootjes helemaal rechts aan de baan varang hebben. Dus zuidwesthoeken en die daar zitten al je varang op deze skippen. Maar als de wind er gunstiger is, ja, en de komst ervoor, dan moet iedereen weer achter die del, hè? Ja. Sjugge, hij komt een beetje scheef van achter naar het wimpeltje de wind, hè? Dus... Ja. En daarom is die loert ik helemaal niet voorendrukt. 4 voor het skip is de fokhast. En met die oren, de vaarboom en alles, wordt er bezocht een beetje profiel in het tuig te houden. Omdat de wind, nou, te min is om het tuig zelf ballie te letten. Hè? Ja, als je die vak heeft van zichzelf een gewicht. Nou, die wie met eerst het gewicht voordrukken. Nou, dan kun je een beetje mee helpen om al in het voorliek een lietsboom te zetten. Dat is maar vast wat die balling steen heeft. En die wind die er al niet valt, dat is dan ik voor het snelheid meidje kist. En hoe de balling praten, we zeggen het grutzeilik. Het staat nou vrij boog. Ja. Hè? Er zit een onderliggstrekker op. Dus iedere koers wordt het tuig vlakker of baller zetten. Hè? Ja, dat is het trimmen van grutzeilen. Dat doen ze met name op het middendek. En dan inderdaad, via de wind maakt het vaak iets meer balling. Want dan is het wel goed om die wind in het zeil te houden. Zodat die voorwaartse druk houdt. Wiet uit op de Hegermar bij wij onderwijs van de bopperste tonnen naar de eerste onderwinse tonnen in het Zangles. Je straks onderwijs naar de tweede bopperste tonnen. Want met een Zangles lezen er 2 boppenton en 2 onderste ton. En het verschil met de gate is dat ze nou wel al hier op dezelfde manier om de onderste tonnen maken. En dat ze net kiezen maaien. En hier een mooi beeld van de Zuidwesthoek. We werden prachtige zielerij, spanning in het klassement. De noemers, vooral tussen de noemers 1 en 2. En voor eerst is het grauw dat de beste papieren naar Joet. Hoe komt Lemmer uit dit Varenwiense rak? Want dat is vaak het is net alleen als eerst om de bopste tonnen, maar het wordt vaak bepaald hoe je hier om de tonnen heen komt. Hè? Dan kist het vaak wat meer zezen. Ja, als je pech gaat, dan mag je er omheen. Dan mag je echt extra meters zielen. Nou ja, die meters meestal gewoon in het kruisrak. Maar alleen maar scoot je aardig richting de Zuidwesthoeken. Dus dat is ook in de buurt van Grauw wat het goed is. Vertekent misschien al wat. En dat is juist bij de... Lemmer en Grauw. Lemmer scoot nog een beetje achter Grauw. Want daar zullen net de 4 voort verwollen. En het hutje er. Nee. Langwaar had de fok alweer aan de andere kant en het tuig aan de andere kant. En zullen strak onder Helly wollen. Om heeg in het kruisrak uit te komen. En hij kent dat in alle reis dwan. Het is toch wel een hele prestatie dit, dat is net... Ja, heel netjes hè. Ja, nou ik hinter van de morgen hoor, mij fan. Nou, dat zit gewoon in die ploeg, zit gewoon een lekkere flow. En dan, en dan had het dan ook wel lukt, dan versterkt dat ook weer. Krijg als het haast dat ding net lukken, dan kun je wat in een negatieve teneur komen. Maar je zit echt in een positieve flow en pakken de dingen op. En ik wel ervaren mensen helemaal boord. Het is geen, En dan binnen spieren ontspannen, dan is die geest ontspannen en dat helpt altijd mooi. Ja, Harmen debuteert wel als skipper. En maar Anton Snip zit nog vaak, Eldert zit aan boord. Nou, Pieter Jan die had zijn sieloeren wil maken. Ik weet Jetse Mink weer erbij. Nou, ze hebben al wel ervaren mensen. Hè. En dan is je pas de nummer 2. En ja, dat is toch ik wel weer knap, hè?
hebben we van de week wel een paar keer meer een goede wedstrijd zien. Ja. Johannes Meter van Huzum. Johannes Meter, die gaat als tweede om de onderste tonnen. Ik nou het kruisrak in. En dan wordt het echt spannend, want daar zit een hele club achter elkaar. Ik zei haar van hier nog les. En de noemer. Maar dan wordt het spannend. Grauw zit er maar de Zuidwesthoeken. Veer zit erbij, maar die loopt er nog wat achter. En de Jouwer, die valt starten weer. Zit er ik alweer mooi bij, Ja. hè? Zo, die zit aan de binnenkant, dus die had oorlap met al die skippen die daar voor de jogers de rioks van liggen. Ja. Dus die moet al je rond te Jan. Grauw zal achter drachten om het tonnen draaien. En Lemmer komt er heel min uit. Die laait volle leger. En die zit er alweer met Jenne Woord. Ja. Lemmer komt hier heel min uit. Binder ik nog lang net. Akkerum met achter Grauwdel. Zit net een soort romte. Er zit net een soort romte. Dat wordt het nadeel met die Lemmer, dat het net zo hut waait en dat het zo lang een jaar de win is. Zit hij boord aan boord. Het lijkt dat Akkerum hem ertussen draait. Ze zijn natuurlijk aardig 4 van de ton hoor. Nee, Akkerum draait hem erachter Del. De Jouwer. Daarachter Akkerum Del. Maar Akkerum zal nooit zo snel omheen komen. En door het Jouwer het er gewoon om ertussen te gaan. Eerder de klap van Juster wat te boppen. Had er nou, want het God valt, hè? Ja, het God valt. En daar is de Jouwer. En die kunnen we gewoon tussen draaien. Ja. En die hier nou best wel wat jij dat draaien kennen, hè? Ja, maar die kan wel op de kont van Grauw sturen. En dan is degene die te betiet starten is. Ja, die komt nou haast al eens sekste om de tonnen heen, hè? Vijfde zelfs. En het gaat, de wien liep het weer een beetje voort, hè? Ja, maar hij zit onder al die zeilen van die orenskippen. Dus het vinger, ja, die had direct niks. Dus die had een hele mene eerste slag van het kruisrak al. Nou, dit is voor lang waren, die rent alleen maar verder uit. En die in principe zoals die het net weg. Want die had ondertussen al een gat van 134 meter op de nummer 2 Huzum. Ja. Lemmer hebben we nog een heel soort flanken in dit vierde winsterstuk. Ja, en ik neem het nog maar een keer. Betiet starten goed soms net verkeerd te wezen. Ja, je wil het net, maar de Jouwer, die moest op nee. En is nou al om het tonnen heen, terwijl de hele club. En ja, de man met de oranje wimpel, Albert Visser, loopt haast niet naar laatste. Maar ja, de aftrek. Ja, hij had nou 5, hè? Hij had een 5. Dus je Maar wil hem natuurlijk zo lang mogelijk uitstellen. Maar hij moet nog een wedstrijd aanloeken. En dus hij had zijn 5e is zijn minste wedstrijd. Dat kan er deze aanloeken. Ja, maar hij zit nog wel wat rond in, hè, want hij kan die ton aan wel mooi aansnijden. En komt er nog volle heger uit dan de Zuidwesthoeken en Jereveen en de hele mannen. En waarschijnlijk ook als Ljout. En mooi hij ertussen bij Snits. Dat Ja. ligt het mij wel. Ja. Want je moet een denkbeeldige lijn hoe het achterskip loeken. En dan je daar moet je eigen scootje tussen zitten. Voor binnen. Concentratie. Op het lijmste scootje. Nou, heeg in het kruisrak uitkomen. Dat is belangrijk. Ja, nou wat. Rond het hem ik mooi. En dan moet er die scoorteman heel goed mooi werkje om dat scootje op gang te houden. Hè? Ja, dat is net een volle aanloeker, dat is hem te dicht loopt. Dan moet je die gang erin houden. Volle mogelijk voortstuwende kracht erin. En dan
komt Lemmer gelijk al boppen een aantal orenskoetjes te lezen. Maar ze kiezen ervoor om gelijk door de wind te gaan. Ja. Snits, hier naar laatste. En wat zijn op eigen wetter allerlaagste. Maar die zielt nou al hoe Snits in is een beetje. Wat is er nog mogelijk, Joet? Een redelijke start. Ja. Het gatje voelde net gelijk al een beetje. Oh ja, maar bij de bopperste tonnen. Hebben we toen Lemmer. En een poer min voor de winsterak. Waar hij helemaal tussen alle scootjes in kwam. Daar Kermis. Hebben we een goede wedstrijd. Zielt het hier. Voor de rest vond dat ik nog net echt. En heel dal boppen in. Moederziel alleen. En dat zullen ze helemaal net slim vinden. Light lang waar. Die is alweer onderwijs naar de bopperste tonnen. Grauw ligt het hier drachten te pakken. Ja, op het moment dat de drachten aan draaien, zal ze ook Grauw mij draaien. En dan zal die hem proberen eronder uit te zielen. Grauw komt volle heger uit, hè? Ja. Kruisrak. Ze hebben dezelfde slag maken. Het drachten kan net draaien. Nee, het ligt net dat die daar die draaien en dan Stielbert even Del kennen. En als ze wil draaien, dan zal Grauw mij draaien, denk ik. Maar van de andere kant dat hij nou tred en viert, ja, lever tred en viert natuurlijk, maar voor het klassement is het meer dan prima. En dan laat gelijk al nooit 2 rakken. Het hele veld al een heel eind uit elkaar. Dat is het nadeel, hè? Maar zo'n glas, dat is het al eer om 1 tonnen mast. Dus dan mast een heel soort meters omzielen als het aan de boetekant zit. En bij een open delbaan pakt dan die oren tonnen. En dan krijg je voor de aanval in het kruisrak. Hartstikke een idee waarom ze nou voor zo'n glas kiezen. Want volgens mij kan je nou ik prima een op een delbaan in. Ja. Qua afstand genoeg rond. Ja, want het is nog een lang rak. Dus ja, wat dan exact overwegingen binnen van het wedstrijdcomité, doe ik net te zeggen. Ljouwert achter Jenne Waardel. Nee, je hebt het jet. Het protest van Jenne Waard. De commissie is aanwezig. En wat is dan de sfeer on boord? Gaat er nog voor een overwinning? Dat is nog. En in het klassement zit er ik nog net heel raar natuurlijk. Nee. Nou, Starum had ook net zijn beste uitslag natuurlijk. Dat helpt dan ook net. 6e plak in het klassement, maar er staat nog een heel soort bij elkaar. Ja, die zal nog op het podium gaan. 3e plak is ook altijd nog mogelijk. Maar dan had er een geduchte concurrent aan Harmen Brouwer mee lang waar. Nou, je hoort nog 3 wedstrijden te gaan. Theoretisch is alles mogelijk natuurlijk. Maar kan Harm nog kampioen worden? Ja, ik weet net exact hoeveel punten er achter stiert. Als je Grauw zit waarin de zult om 3e, 4e plak. En dus daar rent er maximaal 2 punten op in. Dus ja, als dat nog 3 keer doet, dan zou maximaal 12 punten. Zou de 12 punten nog inrennen kunnen. 33,8 stiert er. Ja. Dan best al te 4 voort. Want Grauw het zandje volgens mij. Normaal gesproken is dat de 4. Ja, de elke wedstrijd 3 puntjes inhalen zo op Grauw. En met elke wedstrijd 3 plakken voor Grauw wezen. Of voor Lemmer. Ja, dan komen er een keer 12 bij.
Dan moet er Ja, nog dat we tol weer rennen ja, kunnen. Ja, dus, nou ja, dan er is nog dat... hele rare dingen gebeuren, Ja. maar ja. Ja, weet het net. De versissing wie dat de wien wat dan in de zoen. Maar voor eerst zit er net zo volle gong in. Hè? Nee. Nee, met name hè, vanaf een uur 4 zou er echt richting die fjouwer gaan. Maar dat... nou, het is nou de helft, denk ik. Ik krijg 12 wat het wel op. Maar het waait en het is een wedstrijd. Ja. Hè? Ja. Het is de kernwedstrijd Zilver. Hoe lang waar je toch weer door de wien? Die kan de tonnen berennen. Tenminste, daar gaan ze zelfs uit. Knap van jou ja, om zo weer bij te komen. Ja. Naar de goede kant kozen via de winstrak. En dan... ja, die kunnen samen richting het podium voor Joert. En dat is voor het moraallijk wel even goed. Hè? Want ja, zo'n zo'n grote fout als op Starum, dat je als skipper, ja, dat word je net, hè? Nee. Nou, ik ben aan me heen en eigenlijk wist het stek woont. Zie ik net bij de protestbehandeling, begreep ik. Dat is toch wel wat bijzonders, Ja, vind ik. Dat vind ik ik bedoel, Ja. en wel trotszielen. Ja, ik heb er ook wel wat. Die protestcommissie zit er ook. En dat ben wel ik die doet het ook al even vrijwillig. Dus was een beetje. Maar er wel wijzer, vind ik. Of je het net in de gaten had dat er protesten in hun hier. Maar... Ze maakt je nog een tussenslagje, lijkt het, hè? Want ze kende Ton toch net berennen. Nee, maar hij is. De andere kant om, ja. Ja. Ze willen er natuurlijk geen meters maatje. En Nee. als ze maakt hem stuurboord ronden. Ja. En dan mag je toch nog een keer door de wien. En als de 4 op die tonnen onkomst en dan haast hem toch voordelig, ja, dan profiteert net van de vlagen. En dan op deze manier wel, hè. Ja. Snits als allerlaatste. En zit ik geen gong in, hè. En een heel verschil met sneeuw. Toen ging het echt goed onder praat. Toen lapten ze de achterbleven ronde. Ja. In dit geval Huzum volgens mij, die nu op 12e plek leidt. Dat dienen ze te jaren mooi lang waar. En nou, het zit dan net zo weer dat lang waar Snits nou een ronde lapt. Want dat is wel bizar. Ja. Maar het gat is al heel groot, hè. Het is al 662 meter mooi tussen Langwaar en Snits. En Huzum komt er echt prachtig om daarachter. Ja. Die had ik een mooie slag maken. Die is wat... Jeder had de slag richting de vluizen opmaken. En die... Ja, die maakt het gatje ietsje lietser mooi Langwaar. De Huzumers hebben een beter cruiserakzield dan Langwaar. Donkere wolken hebben we nog net zo volle jongen. Kerst je nog wat mooi als wedstrijdzieler om die... Nou ja, de wind verhoort dan altijd wel wat hè, qua richting. Vaak met de bakbad vaak al even wat beter. Maar dan is met name wat er een bui omkomt. En dit ben wat wolkjes werd volgens mij geen wetter meer in zitten zo. Goed, zo had ik net zien, maar volgens mij zoet van mij ik droog bleven. Maar natuurlijk elk wolkje had wel invloed op de wind. Het gatje is lietse worden. Huzum rint ik heel mooi uit. Die noteren we als nummer 2 om de tweede bovenste tonnen. Dan lijkt het toch dat die slag van Krauw net de beste slag is.
Komen we nou het skip en bakboord voordeel. Daarachter zullen we helemaal bovenin zitten. Ik meen dat ik het vind hier hoe bakboord doen kom zeg. Want we zullen u automatisch ietsje meer richten op de klassementsleiders. Hoe verder we in het kampioenschap komen. Ja, maar van jou een hele mooie slag. Zelfs met tweede plak nou. Rinus de Jong. Mooi de Oeral thuis. En hij viel hem ik thuis op de Hegemar. Want hij zielt een hele mooie kruisdrak. En komt als stredden om de bopperste tonnen heen. Ja. En ik nog wel mooi en aardig gatje. Hij loopt op stuurboord. En dat nou een valse start doet hij dat prima. En ook het wel hut met langwaar richting Lemmer en Grauw. Ja, want dan tellen de punten op, hè? Ja. Ja, mooi voor het kampioenschap. En het VN. Daar zullen we ik al het VN aankomen. Ik heel beroerd uit die start was. Ja, goed starten, maar als je een laatste haast om de bopperste ton heen, had ik een hele mooie slag. En dan zit er toch een soort variatie in, hè? Want die ene is helemaal de stuurboordslag uitgegaan over de bakboord. Ja. En het is net zo dat in je slag, nou liek het dat die volle beter is. Maar daar binnen gewoon zie je er wel verschrikkelijk van profiteren. Ja, nou, mooi voor de wedstrijdcommissie dat ze mij dat zonglaars toch die wisselingen erin gaan. Want het is het VN, die komt als vierde om de bopperste ton. Ongelooflijk, wat een verschoning. En nou al in de wedstrijd. Je hebt er net heel hut omheen. Maar had een aardig gatje. Dit is wel even lekker voor Sietse Brouwer. Weer zien kampioenschap rint voor eerst ik net zoals het mat. Draaien hier achter elkaar, tweede achter Grauw in het eindklassement. En hij wil dit hier de staatsgreep plegen op het Grauwste scootje. Maar ja, hij staat vierde in het klassement, maar ik wil allemaal een heel soort punten erachter. Hoe komt Grauw uit het kruisrak? Die zak het behoorlijk al af. Ja, Zonde volgens mij boven. Als Zonde om de bopperste tonnen heen. Het Forum, Zuidwesthoek, Drachten en het Veen en de Jouwer. En ken Lemmer de ontsluiting een beetje mooi zien. Akram is ik alle zakken. Daar is Lemmer. En nou kunnen we zo langzamerhand wel even een tussenklassementje aan voor de laatste tonnenronding. Het is nog heel tijd lang waar voorop. We zien hem hieronder in beeld. Maar vlak achter hem zit Huzem. Tweede plak.
De Jouwer had haast in een rak 8 scootjes voorbij veen. Die is op het derde plak daar kwam. Het veen, Fjouwer, ik een heel soort skippen voorbij. 5 staren, 6 drachten. En daar is Grauw op het zandenplakje, die had verlen. En op de 8e plak Ljouwert, 9 Januari, 10 Akkerum, 11 Lemmer, 12 de hele mannen, 13 woord zijn. En heel naar achterom de snekerpan Jappie Visser. En hier zorgen we Klaas van der Meulen op het scootsie. De Klaas van der Meulen. Net naar hem neemt, maar nou is je een oerpaken. En die is als in je laatste om de ton. Ja, hoe verrint het seizoen van Klaas van der Meulen? Zijn debuut het hier. En wat verwacht hij van Joert? Nou, in ieder geval lekker om op het eigen water te zitten. Hopen dat er wat wind komt. Juist weet ik zo, die 's morgens is wat stil. Letterlijk, je kwam er toch een mooi tror in koeltje. Daar hopen we op dat we dat in ieder geval hebben. Dan kunnen we zielen. En we bezuigen per dag en we doen ons best. En proberen per dag het heegst mogelijke te helpen. Heb je wat wien nodig of kan ik me stil waar goed varen? Zoals ik de laatste keer het sign hebben hier op Eilehuizen hebben we gelukkig hebben we toch wat win gehad. Toen ging het goed, behalve in de finish. Hier die winstgifting in weer 4 plakken verspelen. Nou ja, klaar dat het is, maar accepteren. Dus toen doen we het skip lekker. Nou en op Staren hebben we wat akkefietsjes hand. Daar weet wat minder wien, maar we hebben nou iets beter, maar minder wien onder. Daar zijn we mee bezig, ik toen ik al zei. En daar krijgen we toch een beetje beter onder controle. Dus ik hoop dat we daar wat sneller laten kennen. Het gaat deze week een soort door de adviseur onboord. Daar heeft hij Heid naast je zitten nog altijd? Ja, Heid zit bij me en Mark de Vries. Mark de Vries is wedstrijdzieler. Hij is geen wedstrijdzieler. Nee, hij is gewoon bemanningslid. En wij wonen dus als de eerste hier waar wij wonen is met deze ploeg. En ben ik nou net bezig met een wedstrijdzieler aan boord te hebben, dit hier. Ben je wel een soort iets door, hè? Dat klopt. Maar het is ik mijn eerste hier. Dus ben ik net van Groene Pesalder springen. No? Nee, dat is een weerhit als een kool. Maar hoe is dan nou dit eerste hier? Echt als een leer hier? Tuurlijk, ik hoop dat de eindresultaat wat beter is hier. Maar ja, dat vind je mooi. En ik denk, als het succes het loopt heel dicht bij elkaar. Je kan eigenlijk heel weinig foutjes permitteren. Het worden heel hard uitstraft. Dus ja, dat is echt om te leren. Want we maken echt nog een paar foutjes. Ja, je maakt die foutjes. Het valt dus op dat je hem wel vaak heel dicht op die tonnen zit. Dat klopt. En dat is eigenlijk, we hadden het wel goed hand, maar hij kwam toch elke keer het zo weer uit dat we daar bedaarden. Ja, nou, Mark de Vries mooi. Geen verstand van wedstrijdzielen. Waarvoor zit zijn man dan achterop? Voor de gezelligheid? Zo klinkt het wel een beetje. Nou, ik weet net dat ik geen verstand had van wedstrijdzielen. Je zult net geen wedstrijd in de Lietse bootjes bedoelde volgens mij Klaas. Maar ik snap hem ook wel heen. Het eerste hier was met name Sjen. Hoe ging die 2 weken? Hoe ging ik met die ploeg om? Hoe is dat als skipper in die vloot? Komt er op uw zou en hoe krijg je het skip onder een praat? En voordat met name de dingen waar het skip in trimmen is, hoe zet die fok, hoe zet de mes, hoe zet de wandjes, hoe zet het zeil erop. Ja, dan is de toegevoegde waarde van een adviseur is wat minder. En de basis moet wel goed wijzen dat het skip rent. En als het wat verhoor is, dat het bewust verhoor is en net om het proberen. Nou, daar ben ik gewoon naar op ziek en dan ben de resultaten zullen wel wat zinvallen. Hij zit gewoon net in de dubbele cijfers. Maar dat wordt volgens mij een hele tour om daar uit te blijven. Ja, ze staan hier ze staan laatste, 64 punten als ons nou daar. Dus tikt wel het om. Ja. Je weet waarom? Nou, het wedstrijdveld. En dit is de Jouwer die als trede om de tonnen komt. En wij constateren ik even bij het ingaan van het orenrak dat het gatje tussen Langwar en Huizum heel tijd groot lietser wordt. Maar het gat achterin
hier met de Snitse pan, die nou pas om de onderste ton. Dit is je zou het zeggen, daar moet wat door een hand wezen. Het is 1,3 kilometer wat zij achterlezen op de Zwan van Langwaar. Wij zijn juist er maar in strijd wie om het eerste plak. Ja, nou Jappie moedigde en motiveerde de bemanning leven. Klap in de hand, maar ja, dat is wel een heel verschil met sneu. Het liep het wat over het zeil, liep het er wat over op te staan. Ja. Het iets over strappen te werden. Sneu ging in contact met Jappie en complimenten voor hoe het toen opstier. Heel zo doek erin, maar toch het achter liep nog wel liepen. En ja, het liep het nou een beetje stil. En hier ik het hoe juster, maar het weer natuurlijk Sastol zoals de wedstrijd van Sneun op Starem. Dan is nou ik het veen al om de ton heen. Daar achterom de Zuidwesthoeken. En het verhaal, en hier hebben we Drachten. Ik al, hier is de sexte om de tonnen. En daarachter hield hij het op het zandenplakje grauw. Ligt het er boven in beeld dat Huzum al een aanvalslagje doet op Langwaar. Toch iets eerder door de wind te gaan dan Langwaar. Ben ik wel benieuwd wat hij doet. Wat ze dan voor mij gaan of dat ze hun eigen koers varen blijven. Hij zielt er iets leger, het boegt er wat aan. Ja. Want daar, achter de Snitse pan, daar zien we de Huzumers. Die een slag kiest. Eerst de maar op. Of tenminste meer richting, nou ja, Koudem, zullen we maar zeggen. En Langwaar gaat eerst richting Heeg. Naar de girl. Ja, en daar had je wel een soort zielt. Je ziet hier van IFK's. Wat voor maar is dit? En dan hak het door de wien en Gyptus. En... Ja, het voor maar werd van alles in zit. En zeker werd Langwaar nou is, dat is toch wel droeg om die kant. Zeker om die zuidkant van de mar is gewoon lijkt wel een hele zo'n plaat eigenlijk. Hè. Daar kan het zwart net Jip stekken. Nee, maar het eiland daar onder de oostkant van de mar. Ja, die zorgt altijd wel voor een wissel in de wien. Hoe het om het eiland heen maar. Ze hebben de ton best wel 4 bij dat eiland wijden. Dat is op zich voor een wedstrijd wel mooi. Ik ben bij de aanvliegroutes naar die tonnen gewoon goed. En als het te dicht onder het eiland leidt, wordt het gewoon heel wisselvallig ziel. En dat lijkt het nou op beide kanten wel goed te wezen. Maar een soort wienskiftingen dus terug. Al die eilanden, wetten en de bjem en alles wat er omheen zit. Ja, zeker omdat het dan net zo hut waait. En dan krijgt het iets minder is, dan gaat het in verhouding best wel een soort verschil heeft dan. Dus als het windkracht 5 heeft en dan heeft een vlaag van 6, dan is dat best wel een dikke vlaag. Als het van 2 en dan krijgt een vlaag van 3, ja, dat is niet, dan komt de helft erbij. Ja. En dat is bijna komt er gewoon 50% bij. Ondertussen is ik Langwaar Troddewien. Onderwijs naar de tonnen. Ja. Het is eenzaam aan de top, maar het is ook eenzaam achterin. Ja. En dat zien we hier. De Snekerpan. Kerst wat pech aan met die slagen. Hè? Dat het een paar keer in de verkeerde slagen zield heeft. En als het dan geen wien heeft, zo waar is het wel. En door dat zo'n komen ze elkaar ook. Ja, dat is geen straks hè? Ja. In het Vaderwiense rak. Ja. Dan ben wel 2 Vaderwiense rakken natuurlijk. Ten opzichte van op de delbaan is het wel langer. Maar, het is, ze mat ik nog een oren tonnen, maar het lijkt dan straks dat ze erin hellen terug. Want hier kerst is nooit in een ronde lappen, hè, maar zo'n hanglijst, dat zou wel bizar wezen. Ja. En ja, daarachter zeggen we Heeg. Wat zijn met de vlaggen in de Tour? En wordt die vlaggen voor Langwaar of wordt die vlaggen voor Huzum? Want voor eerst zijn dat de koprenners.
Ja, Huzum komt aan wel stuurboord bij die tonnen. Dus zal sowieso voorrang aan maar onlang waar. Want er staat dichtbij in de buurt komen. Maar wel mooi vrije wien. En Bijn Kramer natuurlijk adviseur van Johannes Meder. Die had hier ook een heel soort zielt en ondervinding met deze maar. En ja, wat minder met de Iselmar. Het zei er zelf weg. Maar ja, dan komen ze nu niks in. Dan zal de Huzum eigenlijk een beetje troosteloos achterin. En nu ja, door ze mij voor de dagoverwinning. En eigenlijk onder dezelfde omstandigheden. Alleen nog iets minder golfjes en stroming misschien. En dan is dat toch typerend. Hè? Ja. Want je zou het zeggen, als je dan de boordsnelheid, ik nou was Jurgen van Huzum. Hè, die van de week ik al als Charlitten. Zo het skip dus, ik gewoon voor de titelgeend kennen. Hè? Ja. Nou, ze hebben ook vrij rom. In de vak hebben ze best wel een soort viert. Het is een mooie romme vlaag, dat is een goede win. Ik ben heel benieuwd hoe dit direct bovenuit komt. Het is mooi zender, de rol van adviseur bij een Kramer die er achterop zit. Shot met name de Mar, wel is het de vlagen, maar die Maueré. En Johannes die echt aan het sturen is. Om maar die optimale snelheid in dat skip te houden. Daar links zullen we Langwaar. Light Heger. Stuart Heger. Maar Die trok er niet zeker. Of hij is hem dus heen. want het is net deze tonnen die ze voorbij matten. Nee. Hè? Het is die daar nou links in beeld komt. Daar mat ze hinnen. Ja, nou, Huzum door een hele mooie slag. Ja. Ik zou best eens kennen dat Huzum nou voor Langwaar del ken. Ze hebben volle mee gong, hè? Ja. Nou is het nieuwsgierig. Nee, kan heel lang waar gang net door de wing. Ik ken heel heeg. Ja. Benieuwd hoe dit direct uitkomt. Daar is het vinger ook al. En wat een verschil. Mooi de eerste tonnenronding. Het veen bedarren helemaal achterin. Ze kwamen hartstikke gelijk uit de start. De gebroeders Brouwer. Maar nou moet ik een beetje del horen, maar dit wordt heel spannend. Ze komen heel dicht bij elkaar. Ja, Langwaar had een goede wing. Een goede vlaag en Huzum had hem wat minder. En Langwaar had het voordeel dat ze in voorrangspositie winnen. Ik zal even zien dat Langwaar Walfred, zoals het dan heet, als je hem over de horizon heen scoort joggen, of de horizon stilstaat, dan is het nog ervaring. Wint hij op de horizon, nou, wat doet Huzum? Ze zullen geen risico's rennen willen natuurlijk, want ja. Zo, Huzum had op zich net volle te verliezen natuurlijk in het klassement, hè? Ken Huzum een voordeel. Nou, de Gitte scoort al een beetje uit. Ze gaan erachter del, maar ze mat al aan. Het gevecht zit voorin. Dan ben ik benieuwd wat Langwaar doet. Die zal voor mij draaien, denk ik. Maar hem net gelijk voor de kop draaien. Hij mag hem net hinderen, hè? Dus hij maakt wel rond te pakken. Hij maakt koers horen. Want straks komt Langwaar hoe stuurboord aan. Ja. Ze zetten het erop. Zet het wel, ja. Maar het is Huzum dat dichter en dichter bij Langwaar komt. Er zit geen verschil meer tussen. En zij komen straks hoe bakboord op die ton. En dan zul je zeggen, dat is deze tonnen hier, maar die gele pet, zoals het dan niet. Dat Huzum de beste papieren had. Zo lang waren we nog in één keer heel in een eetdag. Zo ze dat moeten waren? Dans, nee. Dat lukt net. Of het moet wel een miraculeuze wienvlaag wezen. Nou, hij pakt nog meters. En dan zou zeggen dat Huzum 4 zielt. Ja. Nou, hij krijgt hem even mooi, hè? Ja. Hij krijgt hem mooi. En hij beziekert het. Arme Brouwer, mooi een opschitter. Ja. De gong zit er nog in, want dat had je nodig. Want je leest even recht in de wind. Alle zeilen klapperen, dat mat ik. Hij redt het op. Mooi, hè? Heel mooi. Maar Huzum zal er met gang aankomen, hè?
Ja, maar die doen 4 gang dan. Die is echt, die had hem oerzield. En nou wordt het ook even nieuwsgierig. Want wat erachter gebeurt. Maar wij noteren weer toch als eerste om de ton. Mooi, een hele mooie opschitter. Nou, alweer hogeschoolzeilen, hè? Ja. Ik bedoel... nou gaat Huzum om de bovenste tonnen. Maar Safir daarachter is het Veen ik al net meer. Dus dan krijgen we toch nog even een mooie strijd. Want daar is het Veen alweer. En petje af voor Sietse Brouwer. Die hem helemaal herstelt. Kijk, ik mooi zien, Huzum komt volgens mij volle mee gang om die tonnen. Wie is hetzelfde wat lang waar sneun hier met snits. En dan ben ik benijd, ja, het is net helemaal voor de wind, dus ik ken het truc uit helemaal die gijp. En er komt meer wien, dat is Ja, duidelijk. ja. En er ben gewoon die ervan profiteren. En dat is met name Jereveen, want die had de Jouweren verslaan. De Jouwer zit hierachter. Maar zij komen ik maar gong op deze twee skippen morgen. Ja. Ben ik benijd, hè. Huzum kiest de onderkant van Langwaar. Dus straks in het nadeel bij die onderste tonnen. En Langwaar mij als eerste, die zit aan Benst. Net de verwachting dat Huzum er onder trot rennen zal. Maar Jereveen probeert het wel. Via de winnen proberen ze er onder trot rennen. En als het echt recht van achteren is, kind dat wel. Maar dan mag het helemaal voor Huzum en Langwaar uitkomen voordat ze dan recht heeft. Dan was eerst om die tonnen te gaan. Maar een mooi kruisdrak van het Veen. En spanning waarom in de top. Liek het er eerst op dat je Ja. gelijk al naar de eerste dat lang waar. We hebben het al even neer, die schuiven net weer. Hè? Nee. Maar Er is wat meer wien en de wien draait wat volgens mij. Van mij wordt er nog wel wat noordelijker dan dat er al weer. Want Jereveen is daar al een gijp in zet. En die zit via de wien op stuurboord. en dan loopt de baan er goed in. Hè? Ja. Dat je gewoon echt pal voor de wien is. Want daar hebben we de Jouwer. Die is nou ik onderwijs naar de bovenste tonnen. Wat een gat dan in één keer. Hè? Ja. Jereveen zit hier eerst nog achter aan het begin van dit kruisrak. En al is het al, volgens mij wel 200 meter voor de Jouwer al. Nou, 300 haast. Het is, nee, 200 meter. Dat klopt. 200 meter. De Jouwer, Rinus de Jong. Ik een mooie slag, maar toch een plakje naar achteren. En daarachter zit weer een heel groot gat. Hè? Ja, heel benieuwd hoe dat ik in het middenveld gaat met Grauw en Lemmer. Trek en Trace liep het wat minder voor de Grauzers. Wat zullen we direct zien. Hier is Lemmer. En daar ben ik het die hem aardig hoe zielt hè, die tonnen. Ja. Lemmer die het Ljout in helle had. Zuidwesthoek. Die zal als vijfde om de bovenste tonnen heen gaan. Ik nou net zo'n gelukkig kampioenschap natuurlijk. Ik probeer uitslagen met dikke punten. En nou was het toch knap stand. Ik wil een paar keer mooi, redelijk goed starten, maar Ja. dan toch achteruit scharrelen. Ja. Maar ik een opzitter mooi zien, maar hij zal hem helly. Er zit een aardig gong in het skip. En hier dat bakboordzwart, stuurboordzwart, ik aardig in het wetter, hè? Ja. Je zou zeggen van, ja, dat had je net nodig. En je wil juist ook een beetje omheen zitten. Dus Ja, je wil wat omheen gaan, maar je wil lekker de gong houden. Ja. Nou, dat en doet ze door dat keurig. zwart houden ze de gong wat, of net? Nou, de hechte wat. En jongens, hier is een skip maar met 30, 40 centimeter diep. Ja, elke vlaag is dan Jereveen gijpt daar. En is dan net een goeie, want die randen er straks wat dichterbij. Dan gijpen ze weer om. Nou, de horen ik. Huzum ook voor dadelijk en dat zal langwarig mat, hè, want dan is het hij stuurboord en dan
krijg je een koekje van eigen deeg van sneu. En dat zullen we gebeuren. Alles kippen naar de turen op bakboord. Ja. En hier is het even nieuwsgierig, want hier hebben we de lemmer alweer. En die gaat romvergrauw, hè? Ja. De drachten hebben we meester, zei ze, denk ik. Ja, en het is nou zo'n lemmer. En die helpt een heel eind op. En ja, voor hem nog wichtiger, zijn directe concurrent, die zit nou achter hem. Ja, en daar kan Ljouwert ik nog tussen. En dat is nog belangrijker, want het gaat nou om de punten. Ja, het is grauw dat je er een heel soort plakken verliest. En hier ben de koprenners. Dan liet het de wien er even wat uit. En Ken Ljouwert, ja. Hij kende wel voordeel, maar hij liet zo'n groot gat dat grauw gewoon in het erin doeken kan. En op gang onder hem tros zit. Het is puntjesprokkeli tussen de kampioen en... Maar ik wil wel een mooie wedstrijd. Hè? Mijn wisselingen krijg je op terrein en Starem en Langwaar. Een soort wisselingen in de wedstrijd. En dan kun je zien dat de bemanningen het verschil maakt. Ja, dan ben we nog geen uur onderwijs. Dus we krijgen nog een aantal rondjes. Hele mannen. Zult ik mooi naar voren. Boord aan boord. Huizem Langwaar. En vind je daar dan nog van profiteren? Yes, jurgen we de achterhoede. Het Alf de plak, Akkerem om de bopperste tonnen. En het veen. Ja, die kan even profiteren van twaskoetsjes en weeroer. En weeroer. Het jouwt on, tenminste zoals Jurgen zei, dat de wien iedere keer draait. Hè? Ja, en ik oors positioneren ten opzichte van die orenskippen. En ik een beetje probeer ik dat zij wat een mindere tonronding ha. En zelf wat een betere. Hè. Ze kunnen nog iets leger vallen, dan kunnen ze maar mooi omsnijden. Ze Huizem gaat al wat mij vallen, dus die zal dan niet. Nee, ik zal net kijken. Je wordt rekenen, je wordt besjongen. Waar zit de wien? Hoe kom ik uit bij de tonnen? Het is voor u tjen. Ja. Van wat door die orenskip. En van mij is nog wel een eindje naar die tonnen, ja. Maar je moet er vaak heel veel vooruit denken. Ja. Ah, wel mooi. Die street voorin. Prachtig. En dan liep het dat Langwaar echt 200 meter voorlei en dan komen ze er toch bij. Ja. Snits. Wel vrije wien. Ja, dan is het. Het zijn net de vrije wien wijzen die je graag had willen. Nee. Heel achterom, de snekerpan. Nou, wat zijn maar ik nog om die bovenste tonnen even mij. Maar hebben we die even mist. Maar dit wordt wel nieuwsgierig. Het is echt mooi om te zien. Huizem, het tuig, oerbakboord. Lang waar ik. Veen kiest ervoor om het tuig oer stuurboord te zien. En had
toch wel wat druk, hè? Ja, nou, hij is Koter Jonken, dus... En daar sjuggen we de tonnerrugs. Daar werd het speedbootje op aangegeven, daar bij het bootje wat even anker loopt stil. Commissiebootje wat controleert. Daar moet ze hem hinnen. En hij zal er net voorbij zielen, maar hij zal zich mengen in de street. Ja. Nou, het nadeel is als er zo dicht op zit, hè, dan heeft het voor het last van die smarige wien dat ze direct onder de wien lezen. En dat is de wien die bij lang waar uit de zeilen komt als het ware. Als er in zielen mast, ja, die is gewoon minder gunstig dan de vrije wien over de maar. Heerenveen het loerde er al uit. Die hebben net meer snelheid, want als soms er nog verder onder huizen rennen en dat maakt ze misschien te gerren tegelijk om die tonnen. Ze creëren al een beetje rondte dat ze aan mooi die tonnen omsnijden kunnen. Want het is natuurlijk dat waarschijnlijk Huzum die aan de binnenkant, als die net wat rondte creëert, dat er altijd een gatje valt. Ja. Hè? Dat die leger uitkomt in het kruisrak en daar wil het vinger van profiteren. Ja. Langwaar kent de tonnen ronde, zou hij zelfs graag wel. Heerenveen maakt het nog meer rondte voor hemzelf. Het is wel heel fier. Want... Ja, ze gaan er wel heel rond omheen. Langwaar pakt gewoon een heel soort rond, hè. En die moet wel richting die tonnen natuurlijk. Nou draait Langwaar in en maar ik het vinger al. Huzum moet even wachten. Ja. En die wil hem ik onder heli, goed onder heli. Precision. Maar Huzum ken ik, dat het God ik creëert. Nou, die maar net maar een deel van het skip achter dit van Langwaar komt. Ah, het vind doet het ik net, zie je dit? Die komt er dichtbij. En nog heel tijd op kop, Langwaar. Vlak daarachter Huzum. En ik maar in skipslengte daarachter het vingen. En wordt straks Johannes Meter opfretten door de Brouwers. Want ze komen toch ook al net zo heen uit. Ze mat in hem toch nog wel wat verder onder heli kennen, hè? Ja. Maar de romte die ze creëren. Daar hier nog wel wat meer in zit. En nou is het wachtje waard de eerste de slag. Want je wil nou achter elkaar onzielen, had je nut, hè? Nee, nou, dat zal Langwaar zal net als eerste draaien. Want die had vrije wien. Vrije wien en alle wien die een beetje uit zijn tuig dwarrelt, daar had hij oren wel last van. Komt het vinger naar wat heger als Huzum uit. Het lijkt het voor eerst dat ze alle treien precies op een rijtje zitten. Ze liet elkaar net los. Lijkt het nou dat het vinger of hij kan wat heger of nee, het vinger zullen wel verkeren. Nee, om door de wind te gaan. Nee, ik ken wat heger. Of tenminste, die stekt iets heger. Stekt iets heger op, ja. Krijgt hem toch wat gunstiger. Ja, maar dat gaat wat ten koste van de snelheid. Langwaar krijgt hem gunstig. Het weer toch de voorbereiding die het vinden. Toch Safir voor te zielen, rond te creëren, om dan goed onder helling. Ja, daar profiteerde die meneer net op die bal van. Nee, hier iets heger kent. Maar was ik net een volle voetjan, want dan moest de tonnen wel hellen. En dat is altijd lastig in schatten, zeker met wat minder wind. Want door gaat er heel rom omheen en dan lijst er sowieso onder als die tonnen net met heli kist. Die oude die is fjouwer eromheen hier. En dan hebben we een heel god. Ja. En daarachter zit nog heel iets de zuidwesthoeken en erachter. Maar ik de jouwer, jou nog geen beliers, hè? Nee. Die is in het Vaderwiense rak. Ik wil er iets beetje dichterbij komen.
Dit is de kopgroep. Mooi achterom de Jouwer. Daarvoor zit het Vingen. En daarvoor zit Huzum. En helemaal voorop nog heel tijd Langwaar. En de rest van de vloot zit nog in het Vaardewiense rak. Grauw en Lemmer, daar bij elkaar. Dan wat netjes van Lemmer, hè. Zijn beroerde start. Dan starten we op zich goed, maar ook beroerd uitkomen bij die bovenste tonnen. Toch de rust bewaren en dan keurig. Ja, voor het klassement is dit prima natuurlijk, want zij krijgen er een 4 bij. En Grauw krijgt die, zo de noosstiert die achterbij. Dus ja, dan remmen ze wel 3 punten uit. En dan heb ik nog een zoon als minste. Dus die is ook altijd nog wat beter dan de minste van Grauw. Zo is het als er nou heen leidt. Ja. Maar we zeggen de hele tijd nog een heel soort wisselingen. Maar hoe verder de wedstrijd is, hoe meer gaten bevallen en hoe makkelijker het de verdediging is. Hè? Je zegt vooral in het begin van wedstrijden dat er nog een heel soort wisselingen binnen. Ja. Nou, en dat is echt zeker in die ploeg. Hè? Hoe gaat dat? Want het is wat een oren wedstrijd natuurlijk op wat zijn. En voor hen wie dat de manjes en wie de tees is hele huizen. Maar als het is Lemmer en dan is het net dat we 1 rijtje van 5. Dan had ik een rustdij. Sils die wordt als toen net al te best hield, dan had mogelijk net zijn beste rustdij. En dan is het wel heel nieuwsgierig hoe dat dan waar je dan weer oppakken kist. Zonder de Grauwsters les van haar mooi. Nou, 3 kampioenschappen op rij en 6 in totaal al. Nou, ik weet niet als de les maar het geeft gewoon mijn oorgevoel die rustdij in. En als goed Sils geeft in euforie dat in. En dat is bijvoorbeeld Langwaar is een prachtig voorbeeld van. Hè? Ja, daar kent niks meer mis. Nee. Alles wat ze doen, dat valt goed. Ik al weu ze 12 jaar. Ja, of 12 treden, dat is... Maar het gatje wordt wel wat groter. Het is wel het veen dat er achter klapt is. En als eerste de onvalslag maakt. Maar Huzum en Langwaar zitten nog steeds in die bakboordslag. De Zuidwesthoek. Hier is de wien weer een beetje minder. Hè? Ja. Het is hier wat op en del. Dat in het zanglaas. Ja. Ik ben heel benieuwd dat Lemmer nog niet jonk en Grauw leidt. Of dat hij er echt nog achter leidt. Nee, hij leidt er zelfs voor. Hij leidt er ook al voor, hè, Ja. om de bovenste tonnen heen. Die Lemmer al voor Grauw. Daar ziet Touliao het nog tussen zelfs. Maar die is er tussenuit zakken. Dus het is wel op plak zo'n Lemmer 8 Grauw. Maar ze matten nog om de tonnen heen. Hè. Het veen in de onval. Hoe stuurboord voor het? Daar kwamen ze krijgt ik mooi waaien. Ja, we willen iets oostelijker heen. Dat weer naar die tonnen daar. Dit is iets meer door de midden van de mar. Dus iets minder invloed van de wal. Want we binnen onderwijs naar tonnen treien. Hè? Ja. Die ze Ja. stuurboord ronden matten. Dat is... En hier hebben we de Oranje Wimpel. Al dagenlang, hè? Klassementsleider. De Lemmer. Concentratie. Gong in het skip. Daar vlak achter Grauw. Het is natuurlijk altijd verschrikkelijk mooi dat het kampioenschap nog op een laatste dag uitmaken worden moet. Hè? Ik bedoel, het is ik wat vaak bad aan wie het op Lemmer al bekend was kampioen werden. En dan is voor zo'n wedstrijd de snitsvolle minder leuk. Ja. Nou, ik verwacht je net dat dit hier gebeuren zal. En Lemmer en Grauw zal dicht bij elkaar finishen de komende dagen. Het VN had een hele orenslag keersen als de boppen in Langwaar, Huzum en daarachter de Jouwer.
En daartussenin nog de hele tijd de Snekerpan. Die zijn eigen wedstrijd zielt, joh. En hier de hele mannen. Klaas Westerdijk. Ja, de prestaties ben ik nog net zo best. Hoor hier ik nog wel eens een top 2 traiennotering. Maar ja, Klaas vertelt zelf even waar het om loopt. Ik heb heden geen goede adviseur naast me. En ik ben er 2 dingen tegelijk doen. Ik met sturen en ik met zien waar de wienwijk komt. En we hebben hinnematten. En ik ken net waar dingen tegelijk. Ben ik er nou echt wel achter komen. Er binnen een heel soort die het een adviseur uit de Lietse boordjes naast haar hebben. Doe bent zelf wedstrijdzieler. Doe kerst genoeg mensen. Hoe ken dit? Ik heb een heel soort jongens ik bij mij mee hoor. En nou ik die sneekweek tegelijk. Mijn vaardigheidsadviseur Maurice Schonk. Ik een hutzieler die kon net vanwege zijn werk. En ik hier een ooradviseur, een maat van mij. Begin van het hier op skip. Die heb ik bedanken moeten. Dat vind ik heel spietig, want het is een maat van mij. Alleen op zielgebied klikte dat net. En dat was moeilijk besluit om hem te bedanken. En nou heb ik het even met Scheid die een oude wedstrijden. En Scheid heeft me wel geholpen, maar is ik net echt een adviseur. Nou hebben we voor de laatste 3 wedstrijden, of wat zijn, Lemmer hebben een switch in de bemanning maken. Ik heb een jongen aan boord die ik wel capaciteiten had ervoor. Die kan ik nou naast me zitten. Dat zou ik even de komende dagen proberen. En Vreed op Snits hebben we nog een joker. Die gaat mooi. Een joker uit de Snitswieken, denk ik. Een joker uit de Snitswieken, ja. Kun je alvast even vertellen waar die joker is? Nee, dat is een verrassing. Dat is wel. Ja, de joker. Klaas Westerdijk zet hem in, de laatste wedstrijd. Maar waar ze had Joert de joker lutsen. Het is toch wel lang waar die een heel lang uitrent in dezelfde slag. Hè? Dat is toch wel bijzonder. Ja, nou, die had vrije wien en Huzum had toch les van de smarige wien van Langwaar. Maar ik ben ook wel benieuwd hoe het met Veen nu komt. Ja, met Veen had wel vrije wien en Huzum net, dus het kan best wel dat hij strijden kan op de plak. Nou, dat kan weer mooi zijn. En dan is het Brouwer en Brouwer. En het lijkt erop dat het Veen inderdaad heel dicht bij Langwaar komt. Maar en Huzum voorbij zielt. En het zal zo wezen dat ze nou om de bopperste tonnen gaan. Dan nog een keer een vaderwiense rak. En dat dan de finish erin komt. Dus dan is deze laatste slag kan ik heel bepalend wezen. Want daarna is het een beetje verdierigen. Ja. Het Veen. Ik zeg het nog maar een keer. Meer starten. Tenminste, ze starten op zich goed. Maar waar broer Harmen heel erg hindert. En daardoor kwam zij heel min uit. En Langwaar heel erg goed. Langwaar verspielen de voorsprong. Wol, Huzum ziet hem. Deun op de kont. Maar daar is het Gotje grutter worden. En dan hebben ik nog de Jouwer. Hier hebben we nog heel tijd de leider. En hier hebben we de runner-up. En het seminar gaat tussen Veen en Huzum. Hoe komen die uit bij de tonnen? We draaien stuw wordt om, dus we moeten de tonnen rechts lezen litten. En hoe dicht komt het Veen ik bij Langwaar? Het volle wien hier, het Veen. Nee. En we zullen Langwaar toch het zielen, hè? Ja, die gaat wat harder liggen. Ze moeten wat delen, Jan.
Hier komt er wat wien. Nou zie ik mooi met dit plaatje. Waar de wienstreken lezen. Ja, dan krijgen ze hem. Nou krijgen ze hem. Maar dit is zenuwachtig sturen, hè? Ja. Hij heeft geen druk op het roer. Dus kerst me net echt vielen, die wien. En bezield lang waar de ton. Je meter te volle maken. Nee. Maar Heerenveen had er En niks. nou krijgt Huzum hem toch mooier dan het veen. Maar deze twee scootjes komen dicht bij elkaar. En de jouwer is daar ik net zo vier aaier. Nee. Hij had in dezelfde slag zitten als Langwaar en Huzum. Maar die hier wel vrije wien. Ja, dan krijgt er wel mooi heen als zielen. Heerenveen had het stuurboordstuk wel goede wien hebben. Maar met name dit bakboordstuk dan ja, maar het te volle in leveren. En elk vlaagje wat Heerenveen krijgt is ja, met zijn afsturen. Dat betekent dat hetzelfde vlaagje krijgt Huzum ook, maar dan die kan hem opsturen. Omdat die over de andere kant leidt. Ja, het is nog steeds Huzum. En dat zeg je nou al door de wien. Dat betekent dat zo betekent dat Huzum hem 4 uur zield had. Ja, maar daarom kun ik met meer gang daarheen. En nou moet het vind ik op tijd weer wien krijgen, want hij krijgt even les van Huzum. Dat is er toch een hele wienskifting west. Maar kan hij hem ertussen drukken bij de ton? Hij had ruchten. Huzum zult ik bijna heel winnen. Ja. Scoort 4. Met Heerenveen in wien daar verdel houdt. Huzum had 4 zield. Maar die moest ik wel zo'n 4, omdat Langwaar ik zo'n 4 gaan. Ja. Dus die kon net jeder. Maar het is Langwaar wat er weer in het Vaderwiense rak zit. En die enorm profiteert van dit gevocht tussen nummer 2 en 3, Huzum en Veen. En dat we al uw geld wel nou in door te zetten op Langwaar als er geen onweersbuien komen of tongerbuien of wat voor rare dingen. Wienwakken zoals we willen jou wat jongen ha op de Veenhoop. Maar Huzum nog heel tijd op het tweede plak. Met Veen er vlak achter. En die zal nog graag een plakje opscoren. Want de broers Harmen en Sietse 1 en 2 op het podium hebben we nog net gehad. Nee. Er zit nog een meter tussen. En daar hebben we het oer Johannesmeter. Nou, de jouwer. Dat doet het heel goed. En nog maar een keer voor mensen die letter inschakelt binnen. De jouwer wie valt starten. En dan nou op het 4e plakje. En had zelfs treaderline. Heerenveen zet voor de onval weer in op Huzum, maar de gijp. Huzum gijpt voor mij en dan leidt Heerenveen binnen op erboven. Ja, Huzum want Huzum wil natuurlijk aan die binnenkant blijven. Zet hij nou leidt. Dan mag hij gaat hij romte van de tonnen. En de jouwster strierde ik nog voor een podiumplak Juwet. Dat kat is net heel groot. Er een heel soort mensen. Helse dag, hè? Ongelooflijk soort publiek. En daarachter is het God of aardig grutter. Daar zilt nog helemaal in zijn eentje drachten. Keurig op een 5e plak. Ja, gaan maar de Zuidwesthoeker, denk ik. Zal er een in de buurt lezen? Die is Zuidwesthoeker, die zit ingevuld maar wat orenskoetjes. Drachten had vrije wien.
En dit binnen nummers 1, 2 en 3. En dan is 1 lang waar. 2 nog heel tijd Huzum. Voor je voor op het derde plak, maar met volle meer gong. Het Veen. Maar die kruist hem wat voor de wien. Die maakt het meer meters en we zullen zien wat hem dat oplevert. Dat is nieuwsgierig. Daar is Drachten. Die hebben we op het 5e plak. Hij wil de tweede week nog wat zien laten, zei er. Nou, een 5e plak op zich helemaal niks mis mee, hè? Nee, prima. Heel bruin scootje, maar bruine roef. Redelijk authentiek. Dit is nieuwsgierig. En Jerre. Daar ben Lemmer en daarachter Grauw. Of Starem ingevocht. Lemmer en Starem. Starem liep het wat oorzaken te werden, maar had Lemmer de vrije wing. En nou gaat even de voorhoede terug de achterhoede heen. Ja. Lemmer en Grauw hebben toch in dezelfde slag? Ja. Maar het is Grauw echt wel die een oorzaak is. Grauw zal achter Lemmer om die tonnen kan weer. Zoals eerste de stuurboot draait weer. En Lemmer is waarschijnlijk voor de dadelijk meegang. Lemmer die nog een slag doet op Zuidwesthoeken. Die nu toch wel wat oud zakkert. Die wie krijgt de voordrachten nog. Had het lang volhouden. Ja. Maar uiteindelijk is dat het beeld van haast alle wedstrijden toch wel. Het is op het laatst toch nog wel oorzakkerd. En ja, dat Lemster scootje, als dat 1 keer op stoom is, dan zou het al is. Vaart 4 wordt het snelst, we shirt Jerik. Hij davert er gewoon onder terug. En maar het is toch wel jou die daar een goede slag maken had. Want daar wie Lemmer niet correct voor. Ja, Lemmer en Grauw winnen beide voor Lauwert. Tenminste, Grauw en Lauwert gaan dagelijk om tonnen. En hoe komt het met Lemmer en Ljouwert? Lemmer. Ja, Ljouwert leidt bakboord. Maar leidt er zelfs voor. Hoe groot is het gat? Want Lemmer wil natuurlijk scootjes ertussen, tussen Grauw. Dat is voor hem belangrijk. Nou, zoals Zuidwesthoeken, daar zou je tussen kunnen komen, denk ik. Ja, dat moet... Maar er zit dan nog wel wat een indraaiing in. Want, Maar wat doet het scootje van Grauw? Want zat nou het zitten er nog volle meer scootjes tussen. Ja, de Janne Watt gaat altijd goed naar voren, volgens mij. Deze skip mat dan nog een heel eind naar de bopperste tonnen. En donkere wolken pakken zich samen, maar net voor de Zwan. De jonge Zwan, nou jonge Jan, maar het wordt ik de jonge Zwan joet, want het liep het op nee dat Harmenbrouwer onderwijs gaat naar een overwinning. Hij is het laatste voor de winserak, straks nog 1 keer een liedskruisrakje omheen. En dan... En daar is heel nieuwsgierig. En het wordt machine en het wordt machine naar de wien. Maar het zal straks ik gewoon verdedigen wijzen. Hè? Dan is de wien niet meer belangrijk, maar wat doet die concurrent? En hoe komt het tussen Huzum en het Veen? Het lijkt dat het Veen onder Huzum Trotdaver is. Die rent voor de wien lijkt het wel hudder. Hier is Janne Wout om de bopperste tonnen. Laten we ik deze middenmoord net vergeten, want Janne Wout had aardig wat ophellen, hè? Ja, kwam van het zien vorige ondertonnen. Nou, een 6e om de bopperste tonnen. Dus ik weer een hele mooie slag. Ja, er gebeurt genoeg. Ja. Nou, en Harmen zal ik nog net helemaal zeven uit. Hoe komt het met Huzum en het Veen? En nou maar even zien straks. Zit hier een gat tussen? Dit is een mooi beeld. Als we er goed tussen Trosje kennen, dan liep het er toch wat zoals toe. Ja, die liep het vrij voor. En hij ken ik straks. Mooi snelheid. Ja. Onder Helly, hè? Ja. Hij had het voordeel, hij kan naar die ton je past wel een scootje tussen. Het is Harmenbrouwer voor eerst die onder Huzum Tros hield.
En nou, het is Sietsebrouwer, ze die... Ja, jongens, ja, ze liet je op me komen, die naam keert al wel uit de horen, zo uit elkaar zo'n zeiden. Maar het is Sietsebrouwer die liek het nou in tweede plak dat de ziel. En nou we weten hoe uitgelaten die jongens wezen kennen, maar dit soort dat voor hun een prachtig mooie dag worden. Ja, en ook voor de hele familie natuurlijk. Hè? Ja. Zodat ik met de hele familie. Maar Pieter, die hier normaal ik als analist, ha? Ja, nou maar ik en Mem en Trinken en Elder die dan mij Harmen zilt. En er liep het meer wien om te komen. Ja. Hè? Uit die wolken waai. We hadden het Gerrit Hiemstra van de week al gezien. Lichte wolken jouwen net zo volle wien. Maar donkere wolken, dan hebben we opstigende wien en dalende wien. En daar komen die vlagen uit. Wat zijn? Waar komt wat zijn wij? Wat zullen we hier beleven? Die je nou een jongende plakje, ja, leuk te zeggen, die loopt Boppe de Lemmer, die loopt op een 8e plakje. Maar Lemmer draait hem ertussen, dus die loopt wel voor nou. Maar wat zijn er, helpt ik een heel eind op. Ja. En hier hebben we de verliezer van dit rak, de Zuidwesthoek. Ja, samen met Grauw. Want laten we Grauw even in de gaten houden. Hoe volle komt Grauw om de tonnen? Want die is nog heel tijd net om die bopperste tonnen heen. Grauw had een poer minder slag maken. Verspielt hij hier dan Joet zijn kampioenschap? Ja, nou, skeer valt wat daar, want het is de oude loeker van Lemmer dat ze zo zielen. En Grauw zielde ik zijn oude loeker. Maar de marge wordt groter. Ja. En daar is het schot net voor de finish, maar voor het hijsen van de finishvlag. Dat betekent dat we een laatste cruiserak krijgen. En die zet Harmen Brouwer mooi het langwasterscootje als eerste in. En daarachter Sietse Brouwer. En dan komt Huzem. En ik net zo vier erachter zit de Jouwer. Ja, ik ben wel benijd werd hoe de finish leidt. Dat het echt een kwadrakje is of dat ze hem echt bovenin Sietse zal hopen dat er wat verder lijkt. En Harmen zal hopen dat er zo dicht mogelijk bij lijkt. Maar ja, nou maar nou rond ziet ze hem prachtig. Sjur maar. Ja. Huzem valt erachter. En dan, ja, en als er dan amper draaien kan, dan, ja, dit is ongunstig voor Huzem. Want daar komt de Jouwer ik nog gewoon. Ja. En Johannes Meter ken nou niet. Ken ik net voordraaien. Het enige wat hij kent is extreem Deljan en dan Troddewien. Dat hij krek met opsteekt erachterom. Maar dit weer wat een mindere manoeuvre van Johannes Meter. En hier komt Grauwpas om de bopperste tonnen. En die noteren we dan als tredjende. Hier naar laatste. Oei. Dit ben hele dure punten voor Grauw. Wat is hier gebeurd? Een alles of niks poging. Want hier is toch Lemmer die een enorme dreun uitdeelt. Hij zielt van achter naar voren. Ja. Grauw van voren naar achteren. Zoals dat Grauw op tredje leidt is net op veertje. Dan ben ik over het eten weg. En hier is nog even een gevecht. Lemmer wil Boppen de Zuidwesthoek blijven. En dan is het toch wat eind. Dit is nadelig voor Lemmer. En ja, Zuidwesthoek zit natuurlijk in de wedstrijd. Maar dat maakt zich net de 4 zetten. Dus komt er daar straks een hele ploeg naar weer tussen. Maar Jouwer is voor de regang en Huzem is daarna mijgang. En daar zit toch nog wel een gatje tussen. En Hoevier lid Langwaar Huzem gaan. Maar die shirt daar dat het voordeliger is. Maakt je nou een hele hoorde slag, hè? Volle meer naar de Walta. En kan er dan nog wat gebeuren in het laatste cruiserak als die wien zo verschrikkelijk draait? Ja, nou is dit meer wien, hè? Dus, er komen hele hoorde omstandigheden, ja.
Het is een Lietse finishlijn. Dat is gunstig voor... Het is ook gunstig dat hij verder voortleidt. Maar die gaat door de win. En de Harmen gaat mooi. Goeie slag, minder slag, maakt het niks uit. Gewoon de boppen blijven. Dezelfde slagmaatje als je concurrent. Ja. Nou sturen we ze daarboven. Ja, lang was ze wat leger sturen. Dat er een beetje iets sneller rent, iets minder heeg. Er zit daar wel meer wien, hè? Ja, en dan kun je er even een keer net omheen snijden. En hoe is het daar met Lemmer bedarren? Ja, nee, die is nog voor de Zuidwesthoek bleun. En nou zien we zuiver een beetje water in de waring. Ja, eindelijk een beetje wien. En dit is fijn. Ja, kom op. Hoe 4 nog? Nou, dit is een mooi gevoel, hè? Want nou kun je sturen, hè? Nou kun je sturen en hoe is dat, dit kan het niet misgaan. En sure is het verschil met die scootjes eronder. Ja, ze gaan ik wil wat, maar langs hut net als de boppen, hè? Nee. Dit is wel een gatje, hè? Maar de noemen Strij en Fjouwer wat de gebroeders Brouwer hier slaan. En nou nog niks vieren. Nog concentratie. Maar de adviseur die scoort zelfs nog even een beetje op het helm houden. Ja, maar let hem vooral rennen. Gang erin horen. Want dat is altijd wel een beetje het gevaar. Hè? Een spanning die ze erin krijgt. Dus denkt dat het al zeker is, maar dat het soms dan toch verkrampt. Ja. Hè? Na een finish daar gebeuren er horen dingen. De Jouwer, die gaat door de wien. En daarachter, of daar draait er gelijk boven Huzem. Maar dit is ook nog een gevechtje, hè? Huzem verdient zijn derde plakje. Ja. Zijn onderwijs naar zijn derde overwinning. In zijn debuut hier. Ja. Prachtig gewoon. Ik moet wat van die hebben. Wat vind je ervan? Je mag genieten. Je mag gewoon eens zien en genieten van hoe het skip rent. En dan maar Wien richting die finish. En dan pakt ze inderdaad die derde dag overwinning. En dan staan die ploegshows die werd... en dan zit er ongetwijfeld dezelfde vraag aan stelt worden welke de mooiste. Ja. Nou, dat is deze. Want dat is altijd de meest recente is natuurlijk het mooiste. Dit is nou. En als we nou even naar de punten sjoggen. Jereveen zou goed meedraaien met Huzem, denk ik. Die gaat erachter de die gaat wel op zee voor de tweede plak. Ja. Lekker monsterachtige wedstrijd ziet natuurlijk. Hè. Ziet ze van nou zien dat ze boven bij de eerste tonnen weer en nou naar de tweede plak. Dus die zal dik tevreden werden. Maar laten we het eens even zien voor het kampioenschap. Wat het inhoudt, dat zo Lemmer, die wordt op 21 punten komen. Graus, als die nou leidt, op 26,7 punten. Het Veen op 33,9. Safir, we beginnen hier even. Nou, ik neem alleen nog even lang waar. Die komt op 34,7. Dat wordt verschrikkelijk spannend. Maar we zorgen even naar de finish. Dit hoor je dan horen, ja, want deze is echt fantastisch. Schitterend zielt. Maar Jerre zal de vreugde net minder werden. En wat als de broers elkaar straks inkomen. We zouden het mooiste de hele dag de kamer op hun horen. Maar ja. Volgens mij slaan ze elkaar straks Bruts en Jermen haast. Maar ze kunnen opkomen, hè? Ze kunnen opkomen, ja. Het Veen, onderwijs in de tweede plak. Ja, daar heb je het schot. Voor Sietse Brouwer. Nummer 2. En het is Huzem toch wel die zijn plak nog verdedigt. Hij had er alles aan het matten. Waar voorbij zielt terug het Veen. Maar kan zijn plakje horen ten opzichte van de Jouwer. Want het is nog een hele knappe race zielt ik. Huzem op het derde plak. Maar ik de Jouwer. En op de finish maak ik het nog één keer zezen. Een valske start hier de Ruud. En hij eindigt op het vierde plak. Nou, dan kan hij er even wat mee doen. We gaan even naar de winnaar.
Ja, ik zit bij Harmen. Ik zit alweer bij Harmen Brouwer rond ontdek. Wat wie is dat blij? Dit is nummer 3. Haha, mooi jongens. Godverdorie. Oh, weer een berenstart. Dat doen we de hele week al goed. Oh, wat ben we blij. Oh, prachtig. Ik snap er helemaal niks van. Oh, fantastisch. Wat is dit mooi. Mooi speltje, Geertje. Ja, dit is een machtig speeltje. Een heel dol als dat speeltje speel ik eerst maar niet Wallingbroer. Ah, mooi man, mooi man. Ik denk op het lijst. Een beetje op hem vallen litten, wie zo. Maar op een gegeven moment, ik zei die man lekker wel gewoon, dus ik ben wat hecht te pakken. Hij moest wel tweede worden in ieder geval. Dus fantastisch man. Fantastisch toch al net. Ziet ze tweede. Geweldig. Oh, prachtig. De sprong staat troldek heen, jong. Ja, dit is, ik snap er helemaal niks van, jongen. Je weet wel dat het goed rent en dat het dan zo uitpakt de laatste 2 weken. Ja, ik ben zo gerust, jong. Echt weer, ik ben zo gerust. Goh, wat is het mooi. Echt weer. Het is krek als wie lang waar. Is er een bambrutsen of zo? En is er niet op stoom komen? Ja, dat weet ik niet. Ik weet het net. Dit is toch ongelooflijk. Ik wil 3 wedstrijden doen. What the fuck? Mooi man. Kan je me stikken, hoor? Ja, we gaan nog een mooi pedaaltocht met, hè. Godverdorie, nog 3 wedstrijden. En voor alles voor te vechten. Dat doet voor en dat is een vaarjocht. Denk er goed aan. Dat is een vaarjocht. Prachtig. Oh, mooi. Heel boeiend. Nou, het is prachtig om zo'n mooie, blije reactie te hebben van Harmen Brouwer. Hij is heel dol uit te schroeven in Jemjeret. Het is fantastisch. Oh, wat mooi. Jezus. Ja, dan een prachtige reactie. En ondertussen, dit wie het Scott Verdrachten, die is achter die oude eindigt die op het 4e wier. En Drachten nou 5e plakje, ik mooi zielt. En met name denk ik dat de Bleedskipper ik echt inziet, omdat ze hadden verstreden matten. Hier ze dat God al gewoon heel 4 van tevoren, dan hadden ze de hele wedstrijd, wisten ze al dat ze het heli zouden. Maar Huzum ziet hun deun op de kont. Ze moesten er nog voor vjochtje. Maar uiteindelijk toch weer die onverloren slijn en een grut gatslijn. En toen zeg die broer, ziet ze nog aankomen. Hij zei al even een beetje deelhouden tactisch. En dat gaat goed erin houden. Dus ja, een hele mooie overwinning. En nou wacht je even op de achterhoede. Want daar zit een heel groot gat tussen. En nou is het spannend wat er in het laatste rak nog gebeurd is. Met de nummers 1 en 2 in het klassement. Net meer zo goed in het klassement, maar je moet een heel lijn ophellen. Ik heel min uit de startblokken. Maar toch op een 6e plakje eindigt Gerrit Pietersma, Marianne Wout, die nou over de streek komt. En dan daar vlak achterom is het Ljouwert die eerst wat oorzaken, maar dan nooit toch weer de Lemmer voorbij zielde. Die zal hier als zonde eindigen. Maar vooral Lemmer zal heel blij wezen met een 8e plak. Ja. Vooral omdat hij zijn concurrent een aantal plakken achter hem schudt. En hoe voller dat er binnen, dat mag nog blikken doen. Want het is nog een heel eind. Daar is de Lemmer. Gemengde gevoelens, maar zijn concurrent een heel eind achter hem. Lemmer als 8e om tot de finish. Een mooi beeld van de Hegemermaar, maar Hegen op de achtergrond. En een heel soort scootjes, een heel soort bootjes eromheen. Hè. Dan hebben we hier wat zijn. Ik een aardig eindje ophellen. Leider ik wat minder voor. Op het thuiswetter. Ja, en toch Blitzkip. Noemen Jochen, wat zijn Klaas van der Meulen.
En dat is de orendebutant. En de hele mannen, daar vlak achter. Maar je boppen niet nog de Zuidwesthoek. En waar komt dan als eerste door de streek? Is het de Zuidwesthoek of is het de hele mannen? Dat weer de hele mannen. En daar de Zuidwesthoek. Oh, daar weer schot op schot. Maar in het voordeel van de hele mannen. En die waar. En nou geven we even naar de tweelingbroer van Harmen, Sietse. Ja. Toen wil ze nog wat orenscootjes ontfinishen binnen. Zorg ik Akkermoederstreek en daar hebben we Grauwpos. En die noteren we als tredjende. Wil ze het Scott nog vallen, maat? Dan hebben we haast alle scootjes binnen. Het is alleen nog de snekerpan Jappie Visser die binnenkomen, maat. Ja, en hier zal de hand net zo heeg omheen gestekt worden. Dit wie een minnenwedstrijd voor Douwe Visser van Grauw. En dan ken ik nou al even het klassement, of tenminste de dagklassement opnemen. Van een keer van boppen naar onderen. Het is 1 lang waar. 2 het Veen. 3 Huizen. 4 de Jouwer. 5 Drachten. 6 Jennewoord. 6 Ljouwert. 8 Lemmer. 9 Woord zijn. 10 de hele mannen. 11 Starem. 12 Akkerem. 13 Grauw. En alleen nog Snits moet nog binnenkomen. En die eindigt op een 14e plak. En dan in het algemene klassement staat nog heel tijd, al dagenlang, Lemmer nog heel tijd op nummer 1. Die vergrut het Godju het wat mooi Grauw, die op de 2e plak komt. En het Veen komt, ja, die komt heel dichtbij, ik bij Grauw. En 33,9 punten. En het Langwaar, ja, Langwaar op 34,7. Het wordt nog spannend de laatste dagen. We hier de hele tijd al over waar de kampioen worden komen, maar het lijkt wel volledig hiepen. En wij gaan even naar de nummer 12 van Joet, Sietse Brouwer. Ja, ik ben bij skipper Sietse Brouwer van het Jereveen. Is Joet dus tweede worden achter zijn broer Harmen Brouwer. Sietse, wat weer dit een mooie strijd. Ja, wie een mooie wedstrijd. Geweldig. Start weer op zich wel goed voor ons, maar langwaardig hier krijg iets meer gang. Die roemotor is heen, hè. Dat komt wat in de verneukertiviteit, zeg maar. En hij kon mooi klappen. En wij krijgen net. Nou, de eerste cruiserrek weer het overleven, maar we komen wel een stretje, een viertje naar de bovenboer. Dan hebben we een hartstikke mooie verderwiense raakvaart. We hebben een stukje saus aan pakken. Nou ja, kozen we bewust voor de boetekant proberen om wat onder het rot te scharen. En toen hebben we volgens ook de vrije wienzacht. En Thijs die de vlaagjes mooi shit en met de wienshit. Ja, konden we echt heel tijd weer wat verder vooruit komen. En hij doet hartstikke lekker. Mooi heen aan de wien hoor. En dus ja, dat was perfect. Thijs Kort, die adviseur die tussen de wienvlaagjes opzocht. In het laatste hoede dat niet meer, hè? Hier hebben we de hele dikke niet in. Ja, klopt. Naar de finish staat. Toen kwamen even die echte traaien die ze was voorspeld in Joert. En nou ja, het is wel lekker dat je hem er nog even hebben. Je houdt iets meer zekerheid. Ja. Maar hoe is dat om zat te strijden met die broer? Ja, dat is wel bijzonder natuurlijk. We zijn ook ons beste maat. En ja, het is gewoon... ja, dat is het wel. En door allebei er heel hoop voor. Hey kameraad! Hij komt correct even voorbij. Hè? De langware vader even om je zinnen. Ja, we doen er beide een hele hoop voor. En ik weet precies hoe hij het veelt en hoe ik het veel. En er zit een volle verschil in. Dus het is gewoon, ja, dat is gewoon hartstikke bijzonder. Wel leuk. Hartstikke mooi. Ja. Ja, du bent correct even iets minder blij als Harmen natuurlijk. Want ja, hij had wel weer die 0,9 punten. Maar 2 is natuurlijk fantastisch. Ja, zeker. Dat kunnen we maar verder. Wij hebben wat moeizame weken gehad. De eerste weken zielden we het altijd naar voren. Maar starten ging het altijd even goed. Dat is meer mijn fout. Maar ja, dat is...
Ja, dat is wat het is. En ja, dat moet wel goed, want als je dat net goed doet, dan moet je ja, of heel snel naar voren zielen, of gewoon beter starten. Nou, we zijn eigenlijk we hebben de hele week wel echt naar voren zielen, pakken altijd wel een stukje zon. Dus dit leidt met ons het skip erin toe, maar ja, je moet het zelf ook, je moet zelf ook wel eens, dat je het helemaal zeker binnen bij de stad of zo. Ja, dat is voor u alleen nog even wat naar je meesken, naar je ploeg wat. Het skip is onpakt en het is altijd nog wat wennen, maar het is helemaal niet erg. Dit is voor u echt hartstikke mooi opstekker, het tweede plakje. En we hopen dat we van de weekend nog een paar mooie wedstrijden te zullen kennen. Ja. Goed starten dus. Sietse Brouwer van het Heerenveen, hij eindigt het tweede achter zijn broer Harme Brouwer van Langwaar. Ondertussen is ik de Snekerpan binnenkomen en ben alle scootjes onderwijs naar hun valskippen. We zullen hier dwars terug de orenboten heen varen. En horen wij hier, hoor ik er voor eerst voor op, want straks nog ga je in de boer in het Nijpeteer met Gele Tadema. En waasje binnen we op de Lemmer. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Ik hoor het leven fluisteren. De schimmels, de draden, de zaden, de zwammen. Ik voel de sappen stromen. De stelen, de twijgen, de knoppen, de blaadjes. Ik snuif de geuren op. Ik voel hoe diep de wortels in de aarde dringen. Hoe alles vroet en friemelt, kringelt en kruipt. Ik ben Welma Duinem en ik werk hier op een biologisch dynamische boerderij samen met mijn ouders in Sondel. Ik ben een echte Gastenlander. Ik wist eigenlijk, dat is misschien niet gewoon mijn hand, maar wij rotten maar de handen in de groen. Wij hebben heel soort verschillende groensoorten. We hebben dat is vooral vanuit de ijstijd dat kwam. We hebben veen, liem, klooi en zandgroen al jaar binnen die 80 hectare. En daar willen we gewoon heel graag heel goed op vastje. Ik ben eigenlijk vierde generatie, dus ik neem het oer van mijn ouders. En die had dan weer oornaam van hun ouders en die had dan weer oornaam van hun ouders. En eigenlijk doen wij het weer een beetje zo als de eerste generatie. Er is een hele gangbare tijd geweest, maar intensieve tijd, soort behalve per ko. En nu gaan we eigenlijk weer om naar die extensieve manier. En dat is dus biologisch dynamisch. Minder stront, geen antibiotica en gewoon puur natuur eigenlijk melken produceren. Nou, via Instagram laat ik zien wat wij hier doen. En dat is eigenlijk een beetje om het verhaal te vertellen. En burgers eigenlijk een beetje bewust te maken van dat er orenmogelijkheden binnen. Maar hopelijk, en dat is eigenlijk de grootste reden, om ik misschien boeren te inspireren voor een orenmanier van burkje eigenlijk. Langwaar, dat het weer. Harme Brouwer, alweer maar zien. Tredde dooi-oewinning en dat voor de debutant. Dat is hartstikke keurig vanzelfs. En daarmee komen zij nou echt richting de top van het klassement. Heerenveen, zijn broer, Sietse, die eindigt keurig op het tweede plak. En op het derde plak, echt heel knap, Jappie Meter van Huizen. Ja, en toch, ja, een hele leuke wedstrijd weer zien, Geerle. Een heel soort wisselingen. Nou, laten we bij het begin beginnen. Want we denken gelijk in het begin van Langwaar is fort. Die hellen ze nooit meer in. En Heerenveen, die wie eerst heel knap mooi bij Langwaar. Maar liet het voorlopig liet het dan heel door lezen. En ging uiteindelijk pas om 10 tonnen heen. Ja, een hele interessante start. Het kwaste paard wie van de boventonnen. Dus de bovenste starttonnen, bij het startskip bij. Dan liep ik dat ze daar goed bij kwamen. Maar Langwaar zit onderin, Heerenveen en Drachten, die zitten onderin. Ja, kon het wel iets vrijer uitzielen. Dus vandaar dat ze dat plakje onderin pakken. Ja, Langwaar, ja, die zit gewoon in de flow, jongen. Harmen net die ploeg gewoon
super scherp staan. En dan valt het precies goed. En dan, dit is een flow. En Dit is een flow. Hij staat ook wel eens om, want ik heb al vaker zo'n door staan ze weer mooi bij de IFKS, best ik oud-kampioen in 2018 wie dat. Dan heb je dat zo'n moment, het moment, het momentum nemen ze dat dan. Hij staat ook wel eens mij maken dat je echt in de flow zitten. Nou, die gaat met name om als ploeg. En maar je dat bij elkaar gaat en dan mag je gewoon goede resultaten hebben. Dat stimuleert gewoon. Ja, wij hadden dat toen in 2018. Toen zielden we volgens mij de toontjes van 11 naar 2. Ja, nou ja, dan, dat is euforisch. En dan wist het ernaar. Mijn omvaringje. En dan winst hem ook nog. En dan winst het protest. En, ja, en dan... Alles valt dan goed. Zelfs een domme slag is een geniale slag. Nou ja, zo ligt het dan soms wel. Maar Harmen hield net zoveel domme slagen. Die had gewoon heel degelijk, heel goed zield. Het skip goed onderin. Ja, en dan hij heeft constant vrije win als vooroplijst. En als hij dan naar het gekmeidje list. Hij is weer rustig, dus die doet prima. Ik ken hem wat leuk worden de laatste 3 dagen. Want het klassement werd wel even, komt er druk op. Ja, er komt zeker druk op. Want we begonnen deze uitzending mooi Visser en Visser. Maar laten we het klassement er even bij pakken. Het is nog altijd de Lemmer die maar 20 punten boven ons zit met Albert Visser. Dan Grauw. Maar dat God is dus Gruttewun van 1,7 naar 4,7 verschil. Omdat de Lemmer die eindigt dus Joert als 8e en Grauw eindigt als 13e, als 1 laatste. Heerenveen komt er dus nou bij met 33,9. En daar is dan Langwaar op het 4e plak. Nou met 34,7. Maar kunnen die, want er is natuurlijk nog altijd wel een redelijk God. Kunnen die echt nog met die laatste 3 wedstrijden nog echt dichterbij komen, Tinkst? Nou, het hangt er met name van af wat Lemmer en Grauw doen. Wat Grauw nog 3 keer 13 wordt, komen ze naar het podium. Want Lemmer nog 3 keer, wat wint hij? 8? Lemmer waar het Joert 8e. 8. Nou, dan komen er nog 24 punten bij. Nou, dan doet Brouwer... Tot ziens maar weer. Dan doet Brouwer en Brouwer zeker mee. Visto dat er echt, want Harmen is de debutant. En Sietse die heeft al 3 keer achter elkaar is hij als tweede eindigen met het scootje van Heerenveen. Is er een verschil van ziel tussen de beide broers? Nou, net qua ziel, maar ja, bij Sietse zit er volle meer druk op dan bij Harmen natuurlijk. Ja, Harmen had in principe niks te verliezen. En, is dat dus uit, omdat hij de debutant is? En... Ja. Nou ja, alles wat Sparks is mijn naam. En dan, er wordt niks in principe net zo volle van verwacht. Ze zelf net zitten. Ze wil mij dan voor de bovenste plakken. Dat Harmen van tevoren niks zijn. Maar Langwaar is het toch altijd druk? Nee, no net. Dit hier net. Nee, skipper, 2 in het zielt. Nee. Ja. Totaal geen druk. Gewoon lekker zielen en zomaar. En dan is elke overwinning een het en dan wel treien. Ja. Hij doet dus, het is een uitmuntend. Het is net samen van lid maar zielen en maar wat zielen. Nee, als je het zien al tol worden, dan ben je net tevreden en dan komt er druk op. Maar ze kunnen ook gewoon vrij uit zielen. Er wordt in principe, als ze nog 3, 4, 5 worden aan de voorkant, alles weer goed geweest. Ja, nu zet ze erbij en nu zet ik voor het podium gaan. Ja, dan zit ze dus 3 keer 2 geweest. Ja, alles wat minder dan 2 is, dan verliezen ze iets. Dus, maar Germ krijgt nog even op de radio. Ja, heel nuchter zit er wel in. Daar kunnen we nog wel rekening mee houden de komende 3 dagen. Maar Heerenveen? Ja, zeker. Ja. Nog even over de route, want hoe voest dat je dus een songlas zien? Voest dat een goede keuze? Achternooi Sjoen. Ja, het is altijd makkelijk achternooi. Maar ja, de wien, dat komt nou wat meer wien. Het wie heel lang, wie 2 eigenlijk. Pas op het allerlaatste rak aan die treien pas echt. Ja, de baanlijn prima in volgens mij. Via de wien, Heerenveen had met name de slagslijn via de wien. Nadeel van de songlas is vaak dat via de wien niks gebeurt. Nou, dat is wat saai. Ja, maar dat zie je nou wel wat in. Ze konden eromheen zielen en van mij een stuk of 4 of 5 pakte via de wien. Ja, en dan leidt de songlijst goed in. En dan heeft hij in het kruisrak extra. En zeker dat ene laatste kruisrak. Ja, er was een soort wisseling. Van mij gaan Grauw toen ik van 8 naar 13 of van 9 naar 13. Ja, dat ben ik nou wisselingen. Maar wat is er dan gebeurd? Douwe vissen naar 13? Ja, als je op zich is net zo vol te verliezen. Dan zit je winnen op Lemmer. Dus ja, dan is het omvallen op Lemmer. Ja, en dat heeft ze dient, denk ik. Ja, ik kon net alles zien, omdat met name de koplopers weer volgen. Dus op een beeld is net alles zien. Dan zitten ze echt op Lemmer en dat pakt dan verkeerd uit en ja. Nou, echt op Lemmer zitten. Maar ja, du wist als er achter ons zit, blijft sowieso achter Lemmer. En dat is een grote concurrent. Dus ja, doe dus voor wat aanvallende slagen. Ja, en dat die dan net goed uitpakken. Ja, dan is die skip moest zo dicht bij elkaar dat het in de lijstwerk is. Want ja, Snits wordt sneun tweede. Die ging eigenlijk winnen maten. Als de wedstrijd lekker lang weer als Joert, dan ging ze moen. En die wordt laatst. Hoe is dat mogelijk? Dit is al 30 jaar net voorkomt dat Grauw tredje met een snitsveertje. Daar kunnen we de boeken op nee, dat in. Ja, mijn protesten of averij, ja. Maar zielend. Gewoon zielend tredje en horen zielend veertje. Dat is historie. Historisch kreugen, in negatieve zin. Nou goed, ja, de kinderen nog van alles gebeuren, zeggen we dan maar. Het is een hoofdstuk met een open end. De brouwers die komen eraan. Dat is eigenlijk de kwarte samenvatting. Ja, nou, die ben er al. En die gaan heerlijk die rustdag in vanmorgen. Die varen heerlijk naar de Lemmer.
Albert van Lemmer die zal toch wat twijfels hebben in achterste plakje. Maar op zich voor het klassement goede zaken die in. En Douwe die wijs je. Schroef maar op. Douwe van Grauw. Wijs je 1. Ian, ja? Ja, want laten we die versissing, laten we die nog even erbij pakken. Want die dochter zei, Ja, is net. Dus ik ga aannemen wat er doen. die vrouw zei. Lang waar. En Doos zei dus? Ja, of dus, Nou, we weten het. Het is, de vrouw is de baas. Ja, nou, Rossa toch? Dat is eigenlijk hoe het zo. Hey Geel, ik vond het hartstikke leuk dat ze er weer is. Dit wie die laatste dag eigenlijk als analist. Want daar is hij nou concentreren. Want Sneurs is nou uiteenzetten bij de IFK's op hielpen. Ja. Een heel soort succes daarbij. Hè, met het dorp Jestermar. Morgen dan is het een reisdag, maar wij zijn er wel. We maken een extra programma, een 10 minuten programma. En dan showen we gewoon nog even naar de absolute hoogtepunten van de oude 8 wedstrijden bij de SKS. En dat doen we op het Lemster scootje met Albert Visser. Maar ik de nummer 2, Douwe Visser. En vanzelfs ik mijn analist Pieter Brouwer, die scoot dan on. En dan de dag daarna, en dan ben we al op Waasje. Dan zitten we op een Lemmer. En dan doen we vanzelfs weer een live verslag van die wedstrijd. Tiegetank vanuit hier de Hegememar en ik zou zeggen, graag ontmoeten. Dag. Het vierleppen, dat sjost bij Omroep Friesland. De hele simmer sjost de beste sprongen op uw extra livestreams. Het twakkampje in de Hollanders, het Koningsleppen, de NFM en